Welkom allemaal bij de achtste dag van het NK Jeugd. Naast me zit Robin van Kampen weer en ik ben er ook weer bij. Mijn naam is Hicham Boulahfa en we gaan vandaag weer kijken naar een hoop spannende partijen. En we beginnen met een partij uit de A-meisjes. Ik liep net door de zaal heen en ik zag een draakpartij tussen Annemaya Kazarian en Nathalie van der Lende. En Robin, Goed. aan jou het woord. Ja, welkom terug iedereen. Tweede bord, meisjes A. Ik heb net gehoord ook dat Annemaya ongedeeld tweede staat. Volgens mij wel, ja. Als Staat in ieder geval tweede. dat klopt, er staat in ieder geval tweede, is dat natuurlijk zeer goed. We gaan even snel door de opening heen, want we zijn alweer een stukje verder. Ze stond gisteren wel gewonnen, Annemaya. Ze baalde heel erg Ze heeft dat gisteren niet gewonnen, ja. Ik heb gisteren de partij nog geanalyseerd en ze stond inderdaad goed op een gegeven moment. Helaas remise. Maar goed, ze staat nog steeds tweede en 1 punt achter op Evie, die vandaag tegen Lisa speelt. Dus ja, dus het is kan nog alles helemaal gebeuren. open, ja. Goed, we zien hier dus een versnelde draak. Paard C3 is gespeeld. Natuurlijk is de principiële zet tegen de versnelde draak C4. Omdat zwart nog geen paard F6 heeft gedaan en paard C3 dus heeft ingelast. Paard C3, paard C6, loper E3. D6, D6 wordt gespeeld. Zwart kan hier natuurlijk voor kiezen om te wachten met D6. En dat houdt, dan komt hij in deze stelling waarin hij dus alsnog voor de draak kan gaan, maar ook andere opties heeft zoals A5. En Dame A5. Dame A5 inderdaad. En dat zijn ze denk ik de meest gespeelde opties. Goed, D6. En we gaan nu weer gewoon naar een normale draak toe. En hier is lange rokade gespeeld. We zagen dit toernooi ook al een paar keer G4. Wat nu een beetje terug in de schaakmode, zou ik maar zeggen, is. Loper C4 is de echte hoofdvariant. Lange rokade, de oude zet eigenlijk. D5. Zwart doet deze zet omdat, stel je voor, hij speelt zijn normale plan hier met loper D7. Dan hebben we in vergelijking met de variant waar we loper C4, loper B3 hebben gedaan, tempo's gewonnen. Dus stel je voor G4, turel C8, H4, paard E5, H5. Dan heeft zwart dus hier gewoon 2 tempo's verloren in vergelijking met loper C4, loper B3 die wit anders gedaan heeft. Ja. Vandaar D5. Maar D5 wordt niet altijd gespeeld door draakspelers. Want ze spelen ook gewoon loper D7. Maar betekent het dan dat ze dan een fout maken? Als Loper die D7 is een fout, inderdaad. Ja, het kan wel. En het is nog ietsje gevaarlijker dan ik hier zeg. Want ik geloof dat je ook een zet als ik het niet fout heb, dame A5 of zoiets kan doen. En toren FC8. Maar in principe is het een fout. Oké. Maar goed, Nathalie speelde dat ook niet. D5 is de principiële zet. En hier koning B1. Dat is een zet die ik ook heb gespeeld met wit ooit. Tegen Arthur Pijpers, die ook dit toernooi meedoet in de A-groep. En ik denk eigenlijk dat het niet zo'n gevaarlijke zet is voor zwart. We gaan hier geforceerd naar een eindspel. Dat komt als volgt, paarmal D4. En hier heeft wit een grappige tussenzet E5. Nou, we zien dat beide paarden hangen. En de logische zet is paard F5. Eenmaal F6, loper F6, paarmal D5. En hier heeft zwart een klein probleem. Want, goed, het liefste wil je natuurlijk niet op F6 laten slaan. Want het zou de drakenloper weggeven en wit met een goede stelling overlaten. En een zet als loper G7 is geloof ik... Paard F6 schaken, hè? Paard F6 schaken inderdaad, ja. En dat heeft dus een probleem dat de dame niet vaak genoeg gedekt staat. Dus vandaar dat zwart hier komt met dame D5. Vind ik wel een leuke zet ook. Het verliest natuurlijk een beetje materiaal, maar zoals we zien in de resterende stelling heeft zwart 2 lopers. Een half open lijn en een open lijn die vaak toch wel door zwart wordt gecontroleerd. En dus wel typische compensatie. Loper D3 is de normale zet. Volgens mij ging mijn partij met Arthur ook zo verder. Maar ik heb dit volgens mij Arthur echt heel vaak zien spelen. 3-4 keer. Ja. Dat krijgt hij... Ja, hij heeft er wel vertrouwen in met zwart. En ik denk dat het ook wel correct is, eerlijk gezegd. Ik denk niet dat deze stelling slecht is voor zwart. Ja, alhoewel, als ik me goed herinner, computers toch wel een plus geven voor wit. Is het als hoe zou ik het zeggen, als mens, als je het achter het bord speelt. En die lopers zorgen vaak voor heel veel trucjes over die diagonalen. Ja. Is het helemaal niet makkelijk om hier voordeel te halen. Ja, dit speelt echt 10 keer makkelijker voor zwart. Ja, zwart kan gewoon... kan gewoon proberen verzwakkingen uit te lokken en een beetje af te wachten. Ja.
toren D8 normale zet, dame E2, toren D6. En hier werd G4 gespeeld. Ik moet eerlijk zeggen dat ik niet precies herinner hoe mijn partij ging. Ik weet alleen wel dat ik in die partij heel vervelend vond dat toren B6 dus een soort van, zoals ik al zei, verzwakking gaat uitlokken op die B-pion die opgespeeld moet worden. Dat zien we ook in de partij terug. En Maar wat dat doet is, G4? Ja, G4. Goed, het pakt natuurlijk aan de ene kant wat witte velden. Eventueel hebben we ooit ideeën met H4, H5, maar vaak is dat hier niet zo van toepassing, aangezien Zwart's koningsstelling vrij makkelijk te verdedigen is. Nou, hoe gaat wit dan verder? Wat gaat wit doen? Ja, dat is dus mijn punt ook een beetje. Ik weet niet zo goed of wit deze stelling makkelijk vorderingen kan maken. En goed, het mooiste zou misschien zijn als we 1 paar torens kunnen ruilen. En vervolgens met de dame binnen kunnen dringen. Ja. Maar ten eerste is het niet makkelijk om torens te ruilen over de D-lijn. Want zwart kan altijd dubbelen op de D-lijn. En zoals ik al zei, dat tegenspel met toren B6 en zo moeten we ook voor uitkijken. Dus om eerlijk te zijn is het hier heel moeilijk al, vind ik, om echt zetten met een duidelijk plan en een soort van schema voor wit op te stellen van hoe hij deze stelling aan moet gaan pakken. G4, oké, ik begrijp de zet wel. Houdt in elk geval eventueel de optie hier om ooit die lopers te kunnen ruilen en dat die loper dat veld F5 niet meer heeft. Want oké, 1 paar lopers ruilen kan natuurlijk in wits voordeel zijn. Heeft zwart het loperpaar niet meer. Ja. B3 moest. A5. A5 weet ik niet zeker. Want ja. Nou, echt in ieder geval A4. En als je dan pakt, heb je Ja, maar ik vroeg me even af. Je A1 moet natuurlijk wel de D-lijn onder controle houden. Maar misschien maakt het hier niet uit. Maar dreigt nu al A4. Ik kan geen toren D1 doen of zoiets. Misschien maar A4 en dan maal B3 en toren A1 en zo. Ik dacht misschien kan het, maar misschien is het nog wel heel slecht eigenlijk. Ik weet het niet. Op C4, oké. Oké, maal B3. Oh, nog gewoon C-maal, ja. Nee, want als ik de D-lijn onder controle heb met wit, dan heb ik natuurlijk wel wat bereikt. Want normaal gesproken is mijn toren helemaal niet actief in deze variant. Oké, ja, je hebt een punt. Dus A5 is misschien een... Ja, A5 is misschien oké. In de partij wordt meteen A4 gespeeld. En ik denk dat het dan wel de zet van zwart rechtvaardigt in principe. Dit is natuurlijk niet zo'n slechte inlassing voor zwart. Zeker omdat we nog een zwartveldige loper hebben die nu op C3 eventueel heel mooi de boel vast kan leggen. Maar toren D1, ja, dat is toch een kans die je moet grijpen, denk ik, met wit. In ieder geval, ik zie hier niet zo 1, 2, 3 waarom het niet kan. Want dit soort kansen krijg je niet zo snel in deze stelling. Ja. Goed. A4 is dus gespeeld in nu toren D8. En ik denk dat we nu weer terug zijn bij af. En het is... wit heeft in principe dus voordeel. We hebben eigenlijk materiaal meer. Maar hoe je dat... Oké, volgens mij is toren D1 trouwens gespeeld. Toren D1, toren D6. Zoals ik al zei, zwart vecht ook voor de D-lijn. Hoe je dat voordeel hier moet uitbuiten... heb ik toen ik deze variant analyseerde altijd heel moeilijk gevonden. Dreig hier al iets van B5 met zwart? Ja, dit soort zetten moet je natuurlijk altijd in de gaten houden. Of je misschien B5 en dan vervolgens met A4 de boel open kan gooien. We kunnen bijvoorbeeld zeggen, stel je voor wit doet H3. Of je bijvoorbeeld B5 kan doen. Aanmaal B5, A4. Slaan en dan zet als toren D4. Dit zijn altijd dingen waarvoor je uit moet kijken. Ja, zeker. Oké, misschien houdt het hier net weer met C3. Maar in elk geval, wit moet ook oppassen. En ja, zwart die kan op 2 manieren spelen. Hij kan natuurlijk proberen zo'n zet als B5 te laten werken. Maar hij kan ook gewoon koning G7 en H6 bijvoorbeeld spelen. Zonder dat er echt iets vervelends aan de hand is. Dus ik denk dat zwart hier eigenlijk helemaal oké moet staan. En dat Annemaya moeilijk zou hebben om hier goed plan te gaan vinden. Oké. Goed. Verder nog partijen. Er zijn verder nog partijen, ja. Voor de partij A1.
A1. Oh, mensen vragen of we de partij Jorik ten Hagen Lars Otus kunnen bekijken. Die ga ik even bijpakken. De A-groep bord 1 of... Ja. Oké. En dat is Lars Otus? Dat Die is Lars speelt, Otus en Jorik. Die kwamen allebei iets te laat vanochtend. Allebei problemen met vervoer. Maar goed, het was in het nadeel van Jorik, want die had wit. Aha. En zijn klok begon te lopen. En ik zag een variant op het bord die ik Jorik gisteren heb zien voorbereiden. Uit het boek van A. Vroeg. Ja. Die heeft zo'n driedelig... Ja, Grandmaster 1D4, Repertoire. Ja. Ja. Even kijken. En dan gaan we nu even naar kijken. Goed. Nou, als Jorik dus een beetje bewapend is met een goede voorbereiding. Maar hij heeft deze variant voorbereid. Want ik kan me helemaal niet herinneren dat Lars Benoni speelt. Ja, ik weet niet. Hij vond volgens mij een paar partijen met Benoni en een paar partijen met Konings-Indisch. En ja, Lars heeft in principe best wel veel tegen D4 al geprobeerd. Maar het is ook Benoni, dus Jorik heeft ook de Benoni helemaal geplukt. Oké, dus hij heeft hard gewerkt gisteren. Ja, zeker. Nou oké, dit is dus een typische Benoni-structuur. Ik moet zeggen dat ik ook wel een Benoni-fan ben, maar ik heb altijd een beetje een probleem gehad met dit soort varianten. Waarin je weer dus dat stuk te veel houdt. En hier heeft zwart de grappig gezet volgens mij om kort te gaan. Loper D3 en dan B5. Maar ik heb altijd het idee gehad dat hier zwart voor 2 resultaten aan het spelen is. Oké, het gaat natuurlijk een stuk dieper. Maar het punt is, de zwartstelling is natuurlijk een beetje... Ja, hoe zou ik het zeggen? Positioneel staat wit gewoon duidelijk beter. Hij heeft gewoon een centrumpion die eventueel heel gevaarlijk kan worden. En zwarts tegenspel is niet zo makkelijk. En eigenlijk vooral gebaseerd op trucjes die er incidenteel inkomen. Ja, nee, dat staat de Benoni onbekend. Wit heeft gewoon een mooie stelling en zwart moet het van de trucjes hebben. Ja, en daarom heb ik altijd een beetje een probleem gehad om deze opening echt goed te kunnen spelen. Want je weet toch dat wat je aan het doen bent niet echt klopt. Ja. Terwijl met andere openingen met de G-pion dat toch minder sterk is. Oké, G3 is echt een rustige aanpak. Wat ook wel in het boek van A. Vroeg vooral besproken werd, ja. Dus hier zet wit ook een financiette neer. A4, nou dat is de normale zet om deze soort van expansie op de damevleugel tegen te houden. Toren E8. Vecht voor veld E4 en eventueel E5. Belangrijke veld in de Benoni. En hier H3, wat eigenlijk een hele normale zet is, vooral in dat G3 systeem. Om loper G4 eruit te halen en eventueel ook paard G4. Toch een veld dat zwart vaak nog gebruikt in deze stelling. Ja. Het enige verschil met paard D2, wat ook de zet is volgens mij in deze stelling, is dus dat na H3, zoals ook gespeeld werd, paard E4 mogelijkheid is. En zoals we wel vaker besproken hebben, hier op het NK bij de commentaar, in dit soort stellingen, waar zwart dus een beetje weinig ruimte heeft, is het vaak goed om één van deze lichte stukken te ruilen, zeg maar. Om wat meer ruimte te hebben om te manoeuvreren. En dat is dus zwarts idee hier ook. Door paard D2. En hier is toren B4 geloof ik ook de theoretische zet. Volgens mij nog wel, ja. En toren E8 heeft natuurlijk als probleem dat naar paard C4, geloof ik, al heel snel typische zwakke punt in de Benoni D6 onder vuur komt te liggen. Toren B4. Maar het ziet er toch wel een beetje raar uit. Dus een toren vroeg in het spel op B4 van zwart. Ja, er staat eigenlijk alleen een pion aan te vallen, toch? Of heeft hij nog een beetje controle in het centrum? Nou ja, hij heeft natuurlijk deze velden een beetje onder controle. En pion B2, aan de andere kant staat hij heel raar. Ja. En hij kan, als hij aangevallen wordt, zo ingesloten worden. Ja, precies. Als je iets van dame C2, paard C4, lopen D2. Ja, mocht je daar tijd voor hebben met wit, zoals Hicham al zei, zoiets, dan is hij gewoon al ingesloten. Maar goed, dit is wel wat de theorie ook op een gegeven moment aanbeveelde voor zwart, geloof ik. Dus we gaan even kijken hoe het verder ging. Dame C2 lijkt mij een normale zet. Ja. Alhoewel natuurlijk een andere methode was geweest om misschien toren A2 te spelen. En dan
na een zet als paard D7 misschien B3 en loper A3. Ja, dat is wel een interessant plan. Ja. Dat is ook een interessant plan. Dames C2, ik weet natuurlijk niet of Lars hier out of book was of dat hij wist nog hoe de theorie hier verder liep. Ja, tot hier heeft Lars alles a tempo gespeeld en hier begon hij een paar minuten na te denken. Ja, want dames C2... Nou oké, dames C2 is natuurlijk een normale zet, maar ik heb altijd het idee gehad dat toren A2 in de stellingen vaak gespeeld werd, zoals ik net zei. Jorik begon ook na te denken naar toren B4. Die heeft dus misschien dat hij dames C2 niet kende of misschien dat hij hier heel lang over na moest denken om het weer te herinneren. Goed. Oké, B5 is gespeeld. Nee, ik moet eerlijk zeggen dat ik hier niks meer van herinner. B5, goed, het is altijd een mogelijkheid in de Benoni. Zeker hier omdat het paard op C3 er natuurlijk niet meer staat. Alleen het geeft wel een pion, of het offert een pion hier. En dan is natuurlijk de vraag, had zwart andere opties? Stel je voor, we spelen een normale zet als dame E7. Wit speelt denk ik paard C4. En na paard D7 zou er zo'n loper D2 komen. En dit is min of meer waar we bang voor waren met zwart. Oké, als je op E2 slaat, komt waarschijnlijk toren C1. Of nee, wat kunnen we hier doen? B3 zegt mijn engine, maar bizar. Ja, je dreigt nu wel om je dreigt nu op Oké, sowieso op B3 C4 zegt te de slaan. engine, maar B3 is niet zo'n rare zet, want dit is natuurlijk Zwart's beste stuk. En stel je voor hij slaat die toren, dan gaan we waarschijnlijk niet in elk geval met dit stuk die toren ooit slaan. En spelen we vervolgens toren E1, loper C3, hebben we enorme compensatie, ook D6 staat natuurlijk in. Dus dit soort stellingen kunnen natuurlijk eng zijn voor zwart. Ja, Misschien nou, eerst toren E1 ja. trouwens. Goed. In elk geval B5 is gespeeld. Het gaat in elk geval de toren weer wat ruimte zometeen. Paard D7. En oké, stel je voor wit neemt die pion, dan krijgen we weer een soort van Benko-achtige compensatie met die open lijnen. Dus er zit natuurlijk wel een goede gedachte achter. Toren A2 alsnog gespeeld. C4. Ja, het is natuurlijk vrij complex wat er allemaal gaande is. C4 lijkt mij toch vroeg, een beetje. Maar misschien had zwart niet zoveel tijd om voor normale zetten. Kan je niet een zet als paard B6 of zoiets spelen? Hicham. Ja. Ik was even aan het kijken naar de beelden van de zaal, want ik zie dat Lars echt helemaal zijn trui is ingegaan. Zijn trui is Ja. hij zit echt helemaal met zijn trui over zijn kop heen. Aha. Dus hij is flink aan het nadenken. En Jorik die staat achter zijn bord. Als jouw broer zegt dat hij het koud heeft. Oh. Lennart. Goed. We zullen er voorlopig niet achter komen wat het betekent. Maar als we de familie moeten geloven, zit er niet een diepe psychologische betekenis achter of wat dan ook. Oké, goed. C4 is gespeeld, maar C4 is natuurlijk wel een hele enge zet voor zwart. Want ik heb amper mijn stuk ontwikkeld en het lijkt wel alsof ik met C4 probeer ik wat activiteit te krijgen, maar het valt niet echt iets aan of wat dan ook. Het geeft eigenlijk bijna alleen maar velden weg. Ja, maar het maakt wel een mooi veld voor het paard vrij. Ja, paard veld. C5 waarschijnlijk, ja. Maar goed, zelfs als het paard op C5 staat, heb ik nog steeds niet echt een punt om aan te vallen. En wat na een zet als paard E4 of zoiets. En dan weer misschien loper D2, loper C3. Net als in het Konings-Indisch vaak een idee was, gaan we weer deze loper proberen te ruilen. Ja, en dan worden al die velden om de koning zwak. Al die zwarte velden. C4 ben ik geen fan van, maar ik weet niet of mijn set paard B6 nou zo fantastisch was. Maar het leek me al wat meer in de stijl van de stelling in elk geval. In elk geval dreig ik nu met de pion terug te slaan. Dus mocht wit slaan, dan sla ik waarschijnlijk met mijn loper. En hier denk ik dat ik toch wel wat tegenspel heb. E2 moet gedekt worden, dus waarschijnlijk toren E1.
Ja, hier heb je zeker tegenspel. Ik denk dat we hier prima tegenspel hebben. Zwart staat hier gewoon beter, toch? Nou, dat weet ik niet. Ik heb mijn pion minder, toch? Slaan, dame maal waarschijnlijk, E4. Het lijkt in elk geval redelijk tegenspel. Ja. Misschien dame A2 om B2 aan te vallen. Zo zou ik de stelling denk ik spelen. Ik weet niet wat de engine zegt, maar... En je zegt ongeveer gelijk. Oké. Nou, dat is vrij goed voor zwart natuurlijk als je een pion minder hebt. Ja. Goed, C4 is wel heel direct. En ik ben er niet weg van. Wordt hier nagedacht of is er iets gespeeld al? Zo even kijken. Er is wel wat gespeeld. Paard E4. Ja. Paard B6 is gespeeld. Ja, net zoals ik net al zei, dus loper D2, loper C3 is wel mijn favoriete manoeuvre in dit soort stellingen voor wit. En loper G5. Ja, en paard B6 lijkt een blunder te zijn. Want de engine geeft nu in één keer aan dat het dat het plus 1,6 is. Dat is wel heel veel. Dat is wel veel, ja. Dat moet wel gewonnen zijn. Loper G5 lijkt mij een goede zet, niet? Ja, loper G5 is een echt goede zet. Maar zie jij precies wat de point is hier? Waarom staat wit hier gewonnen opeens? Nou ja, zwart zet C4 was gewoon... een beetje het gaf alleen maar velden weg. En hier vervolgens is ons idee waarschijnlijk loper F6 of paard F6. Nou ja, F6 is natuurlijk een verschrikkelijke zet. Toren maal B5, even kijken. Of misschien zelfs loper F4 trouwens. Ja, loper F4 ziet er wel smakelijk uit. Ja, om weer op deze te mikken. Het lijkt me heel slecht voor zwart. Dus waarschijnlijk dame F8 moet nu gespeeld worden. Maar ja, daarnet zagen we in mijn variant dat die dame naar A2 ging. En dat leek toch een stuk actiever. Oké, we hebben natuurlijk als zet voor zwart F5. Typische Benoni zet, maar... Maar stel, wit doet die B maal A6. Gaat gewoon voor de pawn. Oké, F5 misschien. Maar ik moet zeggen dat zwart stelling coördineert helemaal niet meer met die pion op C4. Ja, het is in één keer allemaal veel minder. F5, paard C3 denk ik, of zoiets. En mocht je nu met je loper slaan, of waarschijnlijk al met je toren, want die loper heeft allemaal geen functie meer op A6, dan kunnen we gewoon E4 spelen, denk ik. Pion meer initiatief, zwart heeft de slechtere koning. Met zijn hogere zin verloren bijna, denk ik. Ja, het ziet er niet heel goed uit, nee. Goed, dus zwart is een beetje te hard van stapel gelopen, denk ik. En Lars is nu aan het nadenken na loper G5. Toch? Ja, hij is nog aan het nadenken. Dus goed. Hij heeft in elk geval de komende paar zetten wat problemen om op te lossen. Ik denk niet dat de stelling echt verloren is, zoals de computer zei. Natuurlijk zit er altijd nog wat dynamiek in zwarte stelling, waardoor hij wat kansen houdt. Maar er moeten nu wel wat goede zetten geproduceerd gaan worden. Om het een beetje gaande te houden. Ja, ik ben benieuwd. Ja, laten we even... Voor jou is Lars nog steeds favoriet? Lars was zeker voor deze ronde, omdat hij een goede comeback heeft gemaakt, mijn favoriet, ja. Maar goed, hij heeft het nu moeilijk in deze partij, dus misschien voor de laatste ronde moet ik mijn verwachtingen aan gaan passen. Oké, we gaan even door naar de B-jeugd. Julian van Overdam tegen Nick Maatman. Bord 3. In de B-jeugd staat nog steeds Roger Meng aan kop, geloof ik. En Julian staat daar denk ik een puntje achter, samen met Nick. Ja, Marco staat nu een half puntje achter op Roger. Dus Roger heeft het allemaal in eigen hand nog. Maar goed, die speelt tegen Zion, die natuurlijk ook een aardig potje kan Ja, zijn is natuurlijk ook een goede speler. Oké, laten we naar de partij kijken. Julian E4. Zoals een paar van die andere jongens van dezelfde club doen, opent hij wel gewoon altijd met E4, geloof ik. Ja. Roger en Marco die willen nog wel eens paarden 3 en D4 spelen. En C4. En C4 die proberen al een hele volwassen stijl aan te spelen. Oké, de
Paard D2 variant, dan ben ik even de naam kwijt. Hoe heet het ook alweer? Dat is een goede vraag. Jeetje, ik heb het laatst nog bekeken helemaal. Ik weet het niet meer. Nou, we doen het gewoon even voor het gemak, paard D2. Ik heb het ook gespeeld, maar ik ben echt even de naam kwijt. Zoveel namen in schaken. Paard F6, natuurlijk is C5 de andere hoofdzet. Waarna eenmaal D5 twee hoofdzetten zijn. Eenmaal D5 is Korchnoj's favoriete zet met een geïsoleerde pionstelling. En damaal D5 is de andere zet. Paard F6 houdt meer spel in de stelling in principe, dus dat is mooi. Loper D3, C5, C3, paardje 6. Het gevecht gaat natuurlijk om deze keten. En die gaat zwart waarschijnlijk aantasten met F6. Zoals in de meeste varianten. En dit punt kan hij aantasten met dame B6. Ja. Typisch Frans. Als je tegen zo'n keten speelt, moet je altijd eerst de staart aanvallen en dan de kop. Dus dat is ook wat hij nu aan het doen is, dus staart aanvallen. Ja, paard F3. Ik heb zelf altijd in deze stelling paard E2 gespeeld. En dat, dan kan zwart geloof ik ook meteen slaan F6 spelen. En dat is in principe gewoon vrij goed te doen voor zwart. Omdat hij in het centrum genoeg controle heeft. Ja. Paard F3. G6. En G6... Ik moet eerlijk zeggen dat ik geen expert ben in deze variant. Maar G6 heeft als idee dat zwart graag ook op de koningsvleugel op een bepaalde manier voor die controle voor het centrum soms kan vechten met zetten als H6 en G5. En wit speelt dus vaak H4. En als ik het goed heb, is hier H6 de hoofdzet. En niet loper G7 wat gespeeld wordt in de partij. H6, ja. En H6. dame B6 wordt hier ook vaak En hier zien we vaak dit soort structuren. Oké, hier kan het niet direct, maar stel je voor een zet als paard F1, waarin dus vaak wit probeert met H5, G5 en dan vervolgens dit veld, misschien zelfs met paard H2 en paard G4. En dus weer op die zwarte velden daarvoor vecht. Goed. Dat is een beetje wat ik van deze stelling af weet. Loper G7 is gespeeld. En dan moet ik eerlijk zeggen dat ik het een beetje eng uit vind zien voor zwart om H5 zomaar toe te laten dat het ook gespeeld is. Loper G7 is een novelty. Novelty zelfs. Misschien wordt het wel het nieuwtje van het jaar. Novelty als we naar het boek kijken. We weten natuurlijk, we hebben geen database bij de hand. Nou, ik denk ook niet dat het echt in de praktijk wordt gespeeld, loper G7. H5 toelaten. Het ziet er heel gevaarlijk uit, want we kunnen natuurlijk moeilijk op H5 gaan slaan. Het zou onze pionnenstructuur nogal kwaad doen. Aan de andere kant is het ook nogal vervelend om te laten staan. We houden altijd de optie om H6 te spelen en ook gewoon om G6 te slaan. Dus het ziet er vrij eng uit voor zwart. Dame B6 en hier vond Julian een creatieve manier om D4 te dekken. We hebben eigenlijk niet zoveel manieren om D4 te dekken. We hebben dame A4. Wat mij een normale zet lijkt. Ja. Ik moet toch zeggen dat ik hier wel blij ben met witstelling. Oké, dit zou een soort set zijn in de stijl van de stelling, maar het zou me verbazen dat het werkt. Nou, zoals ik net al probeerde te zeggen, met die zet H6, waar ik het net over had, kan zwart dus soms vechten voor het centrum via de koningsvleugel met deze zet G5 om dit paard aan te tasten en indirect dus ook dit punt. Misschien is het nog wel interessant. Ik zie niet zo 1, 2, 3 een weerlegging. Goed, toren H4 is gespeeld in de partij. Ja, dat is toch een zet lijkt me ook een logische zet. Alleen nu vraag ik me ook af wat naar G5 komt. Maar dit soort zetten zijn echt heel populair bij jeugdspelers. Die willen altijd een rook lift doen. Dus toren naar de andere kant. Dus misschien straks een toekomst op A4 of zo. Ja, of ergens in het centrum. Dat is toch altijd populair bij jeugdspelers. Dan kunnen ze later vertellen, ja, ik had een rook lift in mijn partij. Ja, nee, zeker. Dat hoor ik ook wel eens, ja. Maar goed, deze rook lift ziet er ook wel leuk uit. Alleen, weer vraag ik me af wat naar G5 komt. Oh, wacht, C-mal D4 is gespeeld. G5 meteen. Oké, maar we kunnen beter naar de partij toe gaan. Want Nick, die was het in principe met mij eens. Die sloeg eerst, slaan met de C-pion lijkt geforceerd. En toen G5. Waarschijnlijk wou hij de optie van D-man C5 en andere stellingen gewoon voor de zekerheid uithalen.
Paarmal G5 en nu paarmal D4. Ja, want na toren G4 hebben we natuurlijk gewoon H6. En nu hebben we wel weer een normale stelling. En na zet als F5 soms staat natuurlijk onze toren een beetje onhandig als we het paard terugslaan. Die toren staat hier sowieso helemaal misplaced. Die doet helemaal niks. Ja, die staat natuurlijk heel raar, ja. Ja. Oké, het kan wel, maar we moeten zet als paard B3 spelen. Het lijkt me gewoon een prima stelling voor zwart. Interessante stelling, misschien A5. Typische Franse zet. Wit zal A4 spelen. Dan hebben we dus een soort tweestrijd van welk veld is belangrijker. Dit veld eventueel voor het paard of dit veld voor de loper. Goed, dat was een mogelijkheid geweest. Er werd geslagen in de partij. Nu heeft zwart toch wel, kun je zeggen, het gevecht om het centrum een soort van gewonnen. Maar dat maakt niet zo heel veel uit, want er werd gelijk een stuk tegenaan gegooid door wit. Ja, dus, en nu begint het echt interessant te worden. Ja. H6. En loper F8 is gespeeld. Als je slaat op E5... dame H5, denk ik. Het probleem. Ja, en F7 is amper te dekken, want na toren F8 dan hangt H7 natuurlijk weer. Inmiddels staat... ze hebben al flink wat chatten. Oké, we gaan er wat sneller doorheen. Loper F8, en dit is natuurlijk het belangrijk moment. En hier speelden jullie al een paar maal F7. Uitstekende zet. Toch wel veelbelovend uitziet inderdaad. Ja. Echt een hele mooie zet. Kan jij, want ik heb nu verder geen zetten. Kan je de zetten? Ja, koning maal F7. Koning maal F7. Moet wel aangenomen worden dit stuk, of? Ja, dame H5 schaak. Ja. Koning E7. Ja. En nu paard C4. Mooi zet. Oké, we moeten natuurlijk de weg voor deze loper vrijmaken. Er zijn stukken nodig om te aanvallen. Ja, en dit doe je met tempo winst. Ja, dit doen we natuurlijk omdat de dame staat. Dus maal C4. Schaak. Loper G5 schaak. Nou, paard F6 moet. Lopermaal. Koning D7, dame F7 schaak. En dit is allemaal heel snel gespeeld. In 5 minuten of zo. Het ziet er vrij geforceerd uit, maar daar komen we zo op terug, denk ik. Koning C6, ja. En nu loper E4 schaak. Nu wordt er weer nagedacht. Nou, het lijkt me erg slecht dit voor zwart. Ja. Ja. Oké, laten we even snel kijken wat er nou precies gebeurd is. Zwart moest dus een stuk over aannemen. Na schaak had hij niet veel opties, omdat koning G8 gewoon meteen mat gaat naar toren G4. Koning E7 moest dus. Paard C4 liet zwart ook niet met veel keuze, want een zet als schaak werd met gelijk beantwoord met loper D2. En dan hebben we niet eens tijd meer om het stuk te slaan. Dus slaan moest. Schaak. Ook hier heeft zwart maar 1 zet, natuurlijk. Paard F6. Wit sloeg. Zwart heeft weer maar 1 zet. Hij gaat naar het veld waar het paard net vandaan is gehaald. Wit ging gewoon door met zijn aanval schaak. Want natuurlijk, wit wil graag die toren slaan. Maar op dit moment hangt zijn eigen loper nog. En het liefst wil hij die met tempo weghalen. En dat is precies wat wit hier doet. Hij geeft schaak. Koning gaat weg. Schaak. En dit is de koning, helemaal uit, hè? Koning zal weg moeten. Ik ga de toren slaan. En ik denk dat het helemaal uit is. Materiaal voor onveilige koning van zwart is gewoon klaar. Ja. Nee, dus waarschijnlijk was G5 toch te gevaarlijk. Ja. Het vechten wel voor het centrum, maar vervolgens werd er gewoon keihard op een soort ingehakt. Maar het is ook wel raar dat de tegenstander paard maal F7 uitlokt. Alsof hij het berekent dat het helemaal niet kan. Want hij speelt H6. En... Oké, we gaan even terug naar dat moment gaan waar je het over hebt. Hier. Oh, wacht, heb ik het helemaal fout gezien? Nou ja... Ik heb het helemaal fout gezien, laat maar. Ja, hier had hij niet zoveel keuze, dacht ik. Maar oké, we kunnen heel even kijken. Misschien lopermaal E5 toch nog te doen was. Dame H5. Want we hebben nu toch al gezien dat zwart een behoorlijke koningsloop aan het maken was. Dus misschien kan je hier... Nou, het zou me echt verbazen. Maar kan je paard F6 spelen? Dus wit gewoon toestaan om op F7 te slaan. Koning D8 spelen. F4 volgens de engine. En het is helemaal klaar. F4, ja. Nee, zeker. Dus dat paard kunnen we niet meer verdedigen. Nee, ik denk dat het gewoon uit was. En grappig om te zien dat tussen zo'n zet als H6 zo nodig is in deze stelling. En dat Julian straks blij aan zijn vrienden kan vertellen dat hij een rooklift heeft gedaan.
Goed, Oké. mooie partij van Julian. Ik denk dat hij binnen no time afgelopen is, omdat dit toch heel strak berekend is door wit. Ja. En heel veel materiaalwinst oplevert. Goed, volgende partij. Ja, we gaan nu kijken bij Evie tegen Lisa. Want Lisa staat dus een punt... Lisa staat 2 punten achter op Evie. Mhm. Dat is eigenlijk al te veel om nog kampioen te worden. Maar goed, het enige wat Lisa nog kan doen is van Evie winnen en hopen. Theoretisch kan het allemaal nog. Mhm. Ja, ik weet niet of Lisa ook echt wil winnen. Misschien is ze gewoon wel tevreden met remise. Ze speelt niet zo'n heel goed toernooi. Ja. Nou ja, het heeft natuurlijk wel... want Lisa staat neem ik aan derde of vierde. Iets in die geest. Misschien wel vijfde, Ja, ik weet niet. Vierde. Vierde, denk ik. Het heeft natuurlijk wel invloed voor bijvoorbeeld iemand als Annemaya... die er nog wel dichterbij kan komen. Dat is waar. Ja, het is ook een beetje sportieve plicht. Ja, dat het is Lisa natuurlijk- gewoon... Je gaat niet... Ja. Je blijft je best doen, ongeacht de Tuurlijk. situatie. Wacht, ik heb nu nog steeds de partij van Ik zie het. Nick Maatman en Julian. Ik ga het even heel snel fixen voor jou, jongeman. Wacht even, heb je... Hop. En... Hop. Oké, we hebben hem. Kan je even een paar zetten doen? Dan heb ik hem staan. Ja, ik heb hem. Goed. Evie met wit dus, Lisa met zwart. Een belangrijke wedstrijd voor de eerste plek bij de meisjes. En even kies voor gesloten Siciliaans. Ja, volgens mij doet ze dat vrijwel altijd. Oké. Natuurlijk iets rustigere manier om Siciliaans te bestrijden. Al wat ook heel vaak met een hele mooie aanval beëindigd kan worden. Oké, dit is eigenlijk wel de hoofdvariant zou je kunnen zeggen. Ja. Ik heb zelf wel eens hier toren bij 8 gespeeld. Zwarts idee om zeg maar een soort counterplay tegen het soort van witte offensief zou je wel kunnen zeggen. Wat hier vaak plaatsvindt is meestal gebaseerd op of een hele snelle B5, B4. Met ideeën om op de damevleugel een soort tegenspel te beginnen. En vaak ook in combinatie met C4 en eventueel loper A6. Of een wat rustigere aanpak, en dat wordt hier goed voorbereid. Om na een zet als G4, loper E3 is gespeeld, maar stel je voor G4 wordt hier gespeeld, altijd te antwoorden met F5. En dit is wel een mooie zet, omdat zwart houdt gewoon de controle nu ook op de koningsvleugel vast. En kijk, als wit echt een keer F5 mag spelen, dan kan het natuurlijk gevaarlijk worden. Maar als zwart dat doet, dan heeft hij in principe alles voor elkaar. Oké, Evie weet dat ook, loper E3. Naast het plan met G4 heeft wit natuurlijk altijd nog de optie om D4 te kunnen spelen. En naar een soort van open Siciliaans te gaan, waar een combinatie van de loper op G7 en dit soms niet zo goed uitpakt, omdat het punt D6 niet goed verdedigd staat. Dus Ja, ik ben hier fan voor paard D4. Dat speel ik altijd in dit soort stellingen. paard D4 is een logische zet. Of toren B8, maar allebei wordt hier niet gespeeld. Nee, maar ik geloof dat de zet die gespeeld is ook een van de hoofdvarianten toch is. Oké. Dus de theorie wordt netjes gevolgd. Paard D4 is een andere optie. En ik denk dat een witse plan vaak hier bestaat uit zelfs dame B2. Dame D2. Ik weet niet precies wat Dame A5 lijkt me wel een... dame A5, oké. Alhoewel, nee, dat is vaak met het paard op E2, hè? Ja, met dame A5 hebben we trouwens direct een probleem. Want we kunnen paard D5 spelen. Ja, oké, dame D8, niks aan de hand mee. Oké, dan moet ik terug. Ja, goed. Oké, maar stel je voor we spelen en zet als loper D7, om maar even te illustreren. Dan is soms ook een idee voor wit om paard D1 of paard E2 kan hier niet. En alsnog met met C3 en D4 te vechten voor dat centrum. En het paard gaat naar F2 toe. Maar B6 is gespeeld. En dit laat dus D4 toe. Het is niet meteen gespeeld, maar daar kan wit de tijd voor nemen in principe. Loper B7. En ik geloof dat het idee dat als je D4 speelt hier... Ja, dat ziet er wel gewoon goed uit. Ja, want ik kan me herinneren dat in deze stelling, dat weet ik nog wel, als hier D4 gespeeld wordt, speelt zwart loper A6.
toren F2. En ik geloof dame C7. Denk ik. En soms heeft hij dus met dit soort acties tegenspel. En als wit B3 speelt, dan kunnen we wel denken om een keer te slaan, omdat die C-lijn verzwakt is. Ja. Dus, maar met de loper B7 kan natuurlijk wel. Maar die staat in principe beter op A6. Dus ik vraag me even af welke zet hier zwart ook weer moet spelen. Nou, ik denk dat dit een betere versie is voor wit. Ja, het ziet er wel gewoon goed uit. Ja. Dit lijkt me het was een goede zet geweest, D4. En nu misschien hangt er een beetje vanaf hoe het zich ontwikkelt. Maar toren D1, dame F2, eventueel toren E1. Het is duidelijk dat wit toch wel de controle heeft in het centrum. Ja, en als in deze stelling zwart op D4 slaat, dan gaat het een beetje op een Scheveningen lijken. Ja, dan komen we nog van een open Siciliaanse stelling, eigenlijk. Alleen, ik zie mensen in de Scheveningen nooit zo in stukken neerzetten met zwart. Ja, met zwart niet, nee, maar met wit zeker wel. Met wit wel, in de G3-systeem. Maar goed, die zwarte loper staat al goed, die wil je er altijd hebben in de Scheveningen. Ja, ik denk eigenlijk dat alle zwarte stukken hier wel oké staat. Oké, het paard is een beetje twijfelachtig. Ja, dat paard op E7 staat alleen raar. Maar die komt vaak terug nadat deze is geruild en alsnog paardje 6. Maar het probleem is dus dat die pion zwak is. Nou ja, die kunnen we eigenlijk rood maken, want die is niet goed. En na zet als toren de 1 wordt het dus gewoon al moeilijk om die te verdedigen. Ook omdat we nog geen aces hebben gedaan, is paard B5 straks een optie. Dus dit is gewoon niet zo'n goede open Siciliaan. En H3 is eigenlijk een beetje de verkeerde kant op in dit geval. Zeker omdat zwart hier een goede zet speelde, D5. Daar staat ze nu helemaal klaar voor. Maar dit doen gesloten Siciliaanse spelers heel vaak. Die kijken nooit naar het centrum. Die gaan altijd op die blind, koningsvleugel, ja. Of doen ze H3, G4, F5. Of ze doen dame E1. H4 en paard G5, dat soort acties. Ja. Ze willen altijd mat zetten. Nou, op zich een goed plan. Een goed plan, maar in deze stelling een beetje nonchalant. Omdat, het spel speelt zich niet maar op één flank af natuurlijk. Ja. En hier neemt zwart juist het centrum in de handen. Zeker omdat we normaal gesproken met wit E5 kunnen spelen. Waarna we dus wel een soort aanval gaan beginnen. Maar hier is gewoon D4 duidelijk dat het een stuk verliest. Dus loper F2. En hier wordt geslagen. Lijkt me ook een hele goede zet. Paardman faalt meteen omdat we gewoon die... Nou... Dat zeg ik nu wel. Wat was je van plan? Ik was loper B2 van plan. Ja, dat zijn altijd gevaarlijke zetten. Maar oké, loopman B2 kom er net achter dat het niet helemaal makkelijk is. Want als we terug gaan hebben we dus paardman C5 en dan hangt deze... Maar oké, dit type stelling is over het algemeen gewoon heel goed. Omdat we hebben hele goede controle over dit veld. Onze koning is duidelijk veilig. We spelen ook die er nog bij vaak. Ja, zonder die E4-pion... En ook vervelend is voor wit als hij C3 doet, dan wordt deze dus weer zwak. Oh. Ja. Dus dit is gewoon een goede stelling voor zwart. En Evi koos daarom ook om demo E te spelen. Maar ook hier staat zwart erg goed, denk ik. Dame maal, paard maal. Oké, natuurlijk een beetje jammer dat de dames zo vroeg geruild worden. Maar zwart speelt wel consequent. Prima eindspel verliezen. Ja. Dus het paard D4. Oké, dus ze had natuurlijk voor kunnen kiezen om toren A of toren FD8 eerst te spelen. Maar dit lijkt me ook een goede zet. Toren AC1. En hier is toch wel een belangrijk moment in de partij, denk ik. Omdat... goed, zwart staat natuurlijk fijn. We zijn goed uit de opening gekomen. Maar wat nou als wit zometeen zelf E5 speelt? Stel je voor, zwart doet even een niks zet. A6 bijvoorbeeld, of toren C8. Als wit nou zelf E5 mag spelen, we ruilen de lopers. En ik denk dat we hier wel kunnen spreken van meteen een soort overname door wit. Omdat deze loper is dus een stuk verslechterd door deze mooie keten. Wit heeft het veld vrijgemaakt voor zijn paard. Dit steunpunt is er gekomen. En ik denk dat het meteen omslaat. En vandaar
is Lisa's keuze goed te begrijpen om zelf E5 te spelen. Sterker nog, ik denk dat het een hele verstandige keuze was. Omdat vroeg of laat die lijn voor de loper toch alweer open komt als die pion geruild wordt. Maar, ja, ik weet niet. Jij vond paard D4 wel een goeie, maar... Nou, het lijkt me een logische zet. Ik bedoel, Ja, maar logisch, ja, het valt een pion aan, maar is het niet gewoon veel te vroeg? Moet je niet gewoon eerst je torens echt goed zetten? toren FD8 of zoiets, of toren Dat AD8. is in deze stelling toch veel belangrijker. Ja, ik moet eerlijk zeggen dat toren D8 ook het eerste was bij mij. Mijn intuïtie me vertelde. Oh, deze valt op lopen A6. Zelfs loper A6. Goed gezien. Kunnen we dus niet verdedigen, want deze hangt ook. Als we met de B-pion opspelen. En als we toren de 1 hadden gespeeld? Even kijken, wat kunnen we hier doen? We hebben ook altijd nog ideeën met het paard naar B4. Nou, dat ziet helemaal niet verkeerd uit. Trouwens, hier is paard B4 een hele vervelende. Zoals u misschien ziet, na toren C1 kunnen we opeens onze loper geven. En alles snacken. Ja. Oké, dus waarschijnlijk... Misschien was ik iets te enthousiast over paard D4. Maar ik denk nog steeds dat het een degelijke zet is trouwens. Ja, het is Alleen een... waarschijnlijk had wit hier, omdat de witte stukken coördineren helemaal niet, zwart hier meteen voordeel kunnen nemen. Veel groter voordeel nog. Maar goed, positioneel heeft zwart niks fout gedaan. Speelt Lisa heel erg correct, denk ik. Ja, E5 is wel echt goed gevonden. E5 is echt een goede zet, ja. Zoals ik net liet zien, als wit E5 mag spelen, hebben we een probleem. Paard F3. Oké, die werd geruild. Lijkt me logisch. Ik ben wel fan van hoe Lisa het hier aanpakt, denk ik. F5. Nee, ik denk dat ze hier heel goed aan het spelen is. Ja. Je houdt zometeen wel echt een We zien dat een baseloper. Dit zijn toch wel echt killer bishops allebei. Ja. En voor wit is het veel moeilijker om dit zeg maar te controleren dan zwart. Zwart heeft hier natuurlijk het paard ook nog wat altijd terug kan slaan op F5. Mocht hij op dit moment staat hij bij ons als gepend, dus daar hoeven we geen zorgen over te maken. Maar zwart heeft hier duidelijk initiatief en het wordt moeilijk voor wit, denk ik. Dus er werd geslagen op E5. Lopermaal. Toren F-E1. En nu moeten we weer even nadenken wat we gaan doen met die pionnenstructuur. F4 is bij mij de eerste zet waar ik aan denk. Om de logische reden dat we dan een geïsoleerde... Oké, het is ook een vrij pion, maar in dit geval met zoveel stukken eerder geïsoleerde pion overhouden. Maar misschien is die is niet zo heel erg, want je hebt altijd paard D5, toch? Ja, dat is inderdaad een nadeel. Dat is een beetje de vraag. Goed. Had je een ander voorstel na toren 1 dan? Of is er al iets gespeeld? Ik weet het niet. Ik zal even kijken. Dit was... Oké. Ik ga even kijken. Ik zit trouwens te denken, misschien kunnen we ook over dit soort zetten nadenken. Het ziet er een beetje raar uit, maar... Ja, maar dat is wel echt een hele sterke loper. Dit is wel echt trouwens ook een positioneel voordeel waarschijnlijk. Ja. Die dubbel pion. Maar denk je dat Lisa... Ja, ik denk niet dat Evie echt heel bang voor is of zo. Ja, dit is trouwens gespeeld, of niet? Wat ik net... Oh, ja. Ik zie het ook niet staan. Loperman C3 is gespeeld. Nee, maar ik begrijp dit wel. Paard D5. Want we spelen hier vrij risicoloos. We hebben gewoon... Het paard is duidelijk beter dan deze loper die tegen deze sterke pion aan het aankijken is. Nee, hier hebben we een... Herman Grote zou heel blij zijn hier met zwart. Laat ik het zo zeggen. Die zou het woord graniet hier gebruiken. Graniet, ja. De loper van wit staat op graniet te bijten. Nee, dit is een hele mooie stelling. Heel mooi voorbeeld van goed paard, slechte loper gewoon. Dus we kunnen zeggen dat Evie hier behoorlijk taaie verdediging voor de boeg heeft. Ja. Nee, tot nu toe heeft Lisa heel goed gespeeld. Ik ben onder de indruk. Laten we even kijken of er verder nog... Ja, zullen we even kijken hoe het verder gaat bij Jorik tegen Lars natuurlijk.
Ik zal hem even bijpakken. Ja, Lars zat toch in de problemen, zagen we net. Het leek mij eigenlijk wel een geslaagde Benoni, maar toen kwam hij iets te snel met de zet C4. Ja, C4 gaan we zo zien. inderdaad. En ja, dat veroorzaakte toch een beetje miscommunicatie tussen de stukken, laat ik het zo zeggen. Dat zag er niet zo goed uit opeens. Dus B5, dit zagen we. En hier werd C4 gespeeld, terwijl ik denk dat een paar B6 soort hele goede compensatie overhield. Voor die B-pion. Paard E4, paard B6, loper G5, dame F8, zoals ik al zei. F6 was natuurlijk een gruwelijke zet om te spelen. Ja, als in slecht. Ja. En hier loper F4 lijkt me een normale zet. Ja, Jorik gaat door met echt goede zetten spelen. Ook volgens de engine. Oké, en we hebben eigenlijk geen manier om deze pion goed te dekken. Want dit is natuurlijk nooit een zet die we kunnen veroorloven met zwart. Oké, we kunnen even snel kijken. Waarom niet? Waarschijnlijk gewoon omdat we hier alles slaan en pion voorblijven zonder enige compensatie. Loper F5 houdt dan D6 nog even vast vanwege deze penning. En hier is wel geslagen. Dat is trouwens waar, want nu Ja, nu kun je niet kunnen we hem niet terugslaan op A6. Maar ja, het was moeilijk voor zwart om een andere zet voor te stellen, zeg maar. Gaat Jorik dan toch Nederlands kampioen worden? Hij is al zo vaak tweede en derde. Nou ja, vaak. Hij had altijd Christophe Klein als concurrent bij de jeugd. Hij werd altijd, eindigt hij achter Christophe. Maar dit jaar doet Christophe niet mee en ik ben benieuwd. Hij staat echt heel goed nu. Ja, Jorik is goed aan het spelen en Lars zit gewoon in de problemen. Eigenlijk is er niet veel veranderd ten opzichte van de vorige conclusie die we trokken. Alleen dat het waarschijnlijk nog slechter is geworden voor zwart. Ja, Oké. Even kijken hoe even snel naar Anne-Maja terug. Anne-Maja erbij voor staat. Anne had net de draak met het... ja, hoe heet die variant? 9 lange rokade, zo noemen we dat gewoon. Als echt, nou, zo in ieder geval de stelling met een dame tegen... Nou, even kijken, wat was het? Oké. Dat was dus dit eindspel, daar hadden we het eerder over. En ik heb dit dus zelf gespeeld met wit en ik heb geen idee of wit hier eigenlijk wel beter staat. Want het is heel moeilijk om te bewijzen dat die dame meer waard is dan... Oké, op dit moment heeft zwart dus het loperpaar. Dus we kunnen zeggen het loperpaar en de toren natuurlijk. En ik verwachtte dat Anne-Maria er ook wel moeite mee had. Toren D6. En hier zagen we dat wit iets moet gaan doen. Want zwart heeft alles onder controle. En er moet een plan gevonden worden. En Anne-Maria heeft C4 gespeeld. Wow. Wel een beetje een enge zet. Ja. Maar de intenties zijn wel duidelijk. Ze wil gewoon winnen. Ze had natuurlijk ook niks kunnen doen. En dan kunnen we zeggen, zwart kan ook niks doen. Ja, ik zie nu ook wel op G4 redelijk handig is geweest. Anders zeg je nu hele smerige trucken. Ja, precies. Nu zien we het nut van G4. Als die hier niet stond, hadden we met torenman D3 en loper F5 combinaties kunnen krijgen. Ja, Anne-Maja gaat natuurlijk voor de winst. Uiteraard. Maar C4, laten we niet vergeten dat dit natuurlijk ook een enorme verzwakking kan worden voor onze koning. En oké, wits idee is, zoals ik al eerder zei, als wit een toren kan ruilen, is het vaak wel mooi. Het andere idee is natuurlijk dat we deze loper steeds meer aan het inperken zijn. En daarmee ook onze eigen loper helaas, maar die heeft eventueel nog een toekomst op E4. Ja. B5 is gespeeld, wauw. Scherpe zet. En ik zie de pointe ook wel. C-maal komt natuurlijk niet in consideratie vanwege loopmaal B3. En A-maal is gespeeld. En ik neem aan dat het idee A4 was. Ja, ik denk dat Nathalie zich heeft misrekend, volgens mijn engine ook. Ja, in je engine. Loper C2. Zoiets. Ja, want als je nu terugslaat op A4 heb je natuurlijk lopen maal C4. Dit is natuurlijk een ramp. Ja. Maar loper C2 is waarschijnlijk wat er gaat gebeuren. Ja. Mocht dit op het bord komen.
En deze zet zou best wel eens gemist kunnen zijn. Ja, we hebben niet zo duidelijk trucs. Nee. En wit heeft wel opeens 2 vrijpionnen. Ja, dat moet genoeg zijn. Ja, dus het is zoals ik al zei, de fout die zwart vooral kan maken hier is om niet af te wachten. En wat dat zwart dus wel moeten doen, Geen B5. Misschien gewoon nog even wachten met B5. zet het B6. Misschien koning G7. Zou heel erg, of koning G7, maar B6 vind ik ook een prima set. Wat heel erg, ja, ik denk dat het een hele goede remise kans geeft. Ja. Oké, stel je voor we ruilen hier wat. We hebben altijd de optie om onze loper om te spelen. Dus wit heeft ook wel wat behaald. Aan de andere kant, die koning zit nog steeds slecht. Ik denk dat het gewoon nog steeds ongeveer gelijke stelling moet zijn. Ja, jammer voor Nathalie. Ja, nee, ze is te snel een beetje haar geduld verloren, denk ik. Of ze heeft echt gewoon misrekend, maar met zwart is het gewoon een zaak om geen spoken te zien in dit soort stellingen. En gewoon te vertrouwen op je loperpaar eigenlijk. Dus goed, Annemaya staat er, als ze loper C2 ziet, want A4 is gespeeld, heel goed voor. Ja. Bijna gewonnen, kan je zeggen. Oké. Ik denk dat we even... we gaan even uit. We zijn over een uurtje terug en dan... ik denk dat we met hele spannende partijen komen. Oké, tot straks. Tot straks. Oké, welkom terug iedereen. Tweede sessie vandaag, achtste ronde NK Jeugd. Zoals je ziet zit Hicham weer naast me. Dus dat wordt leuk, denk ik. Zeker. En we gaan meteen door met de partij van Annemaya, waar we het eerder over hebben gehad. Bord 2, meisjes A tegen Nathalie van der Lende. Annemaya wit. Nou, Hicham, ja, de partij door. We hadden voor de pauze al gezien dat Nathalie de fout in ging met B5. Iets te ongeduldig. A B5 en A4. En hier hadden we een hele goede zet bedacht. Lopen C2 en dat is ook gespeeld. Oké, goed gezien door Annemaya dus. Ja. A B3, loop B3, toer D1, loop D1. En even kijken, heb je hier niet loop C4 truc of zo? Ja, dat is gespeeld. Maar het punt is natuurlijk dat we met zo'n B-pion en in combinatie met een dame enorm voordeel houden. Omdat het moeilijk is om niet te stoppen. Ja, misschien is het helemaal niet handig om die lopers af te ruilen en een pion te winnen. Dit maakt het wel eigenlijk best wel makkelijk. Misschien maakt het nog makkelijker voor wit. Aan de andere kant, als we 2 vrijpionnen hebben, moet het natuurlijk ook gewoon gewonnen zijn. Ja, deze pion gaat gewoon keihard rennen. Ik zie niet wat zwart hier tegen gaat doen. Koning C2, toren D6. Nou ja, optimaal zou natuurlijk zijn voor zwart om nu bijvoorbeeld een toren op E6 en een loper op B6 te hebben. Maar aangezien E7 ook gewoon hangt voorlopig en nu B6 de enorme dreiging is, gaat dat niet meer lukken. Ja, wat kan zwart hier nog doen? Lopen E5. Een beetje een tactische zet. Ja. B6, goed gespeeld denk ik. B6. Dat was allemaal herder zet. En goed, we kunnen natuurlijk een aftrekschaakje geven, zo genoemd. Maar dat gaat hem niet worden. Vanwege de pion die gewoon doorloopt. Ja. Dus eigenlijk... Eigenlijk heeft zwart geen optie meer om die pion te gaan blokkeren. En het wordt gewoon heel moeilijk hier. Het is waarschijnlijk gewoon verloren. Ja. We kunnen even kijken wat er gespeeld is. Loper maal H2. Nou ja, in elk geval nog een pion meegenomen. Hier is dame al E7 gespeeld. B7 zou natuurlijk een grote fout zijn. Door het D2 schaken. Nu werkt hij wel. Ja, nu werkt hij wel. Nu hou je gelijk die loper, of de pion tegen. Dus dame al E7. En nu is koning G7 gespeeld. Nou, B7 lijkt me ook prima. Toren B6 zal waarschijnlijk komen. Of toren C6. Ja. In elk geval duidelijk dat die blokkade met de toren zeg maar, voor de pion en de loper op H2 niet te lang stand kan houden.
Omdat de loper niet echt een steunveld heeft. En ook met de toren die vrijwel altijd ongedekt blijft staan, moet zwart uitkijken met schaakjes. Dus ik denk Kan je dat... niet iets van... ik even deze paaltjes weghaal. Je loper hier neerzetten. En G5. En G5. Ja, dat zou ideaal zijn. Maar, Maar waarschijnlijk krijg je dan nooit je toren op de achterste rij. Nee, maar als je dan je toren op de B-lijn zou kunnen krijgen, zou het natuurlijk ook nogal behoorlijk... Ja, of op de behoorlijk, B-lijn. Kan ook nog. Ja. Hier of hier. Maar ik heb het idee dat dat niet gaat lukken. Nee, dat gaat net aan niet lukken. Want stel je voor, we toren B6. Want we gaan... Hoe gaan we het eigenlijk... Oké, dame E4 bijvoorbeeld. Dragen dame D4 schaak. Een dubbele aanval. Welke zet kan zwart spelen? Toren F6. Toren F6 en natuurlijk alsnog dame D4. Gevolgd door... Oké, dat is gewoon een eeuwige penning. En G5. dame D8. Dame D8. Oké, maar heb Over. je niet misschien een bunker? Bunker. Een bunker. Nee, denk het niet. Nee? Nee. Nou, Zeg het maar. waarom eigenlijk niet? Als je toren op F4... Oké, stel ik zit met toren... Nou, oké, dat is nu even een Doe maar slechte. 3. Ik doe H6. Dame, pak. En ik zet mijn toren hier neer. Hoe ga je hier ooit... En ik ga gewoon... Dit doen of zo? Weet je zeker dat dit gewonnen is? Ja, ik denk het wel. Want hoe ga je verder? We dwalen natuurlijk een beetje af, maar ik zal even een soort van min of meer laten zien hoe ik dat zou doen. Zonder F-pion trouwens. Ik heb hier nog een F-pion, hè, maar oké, dame B7. Oké, stel je voor. We dwalen een beetje af, maar ik zal het snel proberen te laten zien. Dame B7, dek de pion. Koning G8, koning D2. Ik denk dat dit wint. Koning E3. Zwart kan niks doen. Dame E7. Koning G7, dame E8. Nou, verzin maar zet. Ja. Ik ga denk ik toren F6 doen. Oh shit, dan mis ik een trucje. Koning D4. Had ik je bijna. Ja, als ik nu je pionnetje eraf snoep. Misschien heb je een punt, maar ik denk dat als mijn koning er langs is, dat hij moet winnen. Als je slaat. Ja, wat via E8... Ja, mijn koning gaat natuurlijk... ja. Maar goed. Oké, laten we het erop houden, want we dwalen een beetje af. In principe zijn die eindspelen gewonnen, denk ik. De stelling was als volgt. Zwart heeft hele kleine remise kansen in de vorm van een zogenaamde bunker fortress. Laten we het zo maar noemen. En ik denk Fortress, dat ja. Fortress. Ik denk dat Annemaya nu even de taak is om die er goed uit te halen. En ik denk dat dat toch mogelijk moet zijn. Oké. Dus we gaan kijken. Misschien weet Nathalie nog een goede verdediging op te zetten. Dat zou kunnen, maar het lijkt me toch een verloren zaak hier. Oké. Zullen we naar de volgende partij even kijken wat... Ja. Andere partij? Ja. Bord 1, hè? We gaan weer naar bord 1. De partij tussen Lars en Jurik. Ja, belangrijke partij. A-groep. Bord 1 is het, hè? Ja. En inmiddels Dus, heb ik vernomen dat Hugo heeft gewonnen van Ilias. Ja, ik Wat hoorde... betekent dat Hugo nu 6 heeft. Ja, dus Hugo staat sowieso minstens gedeeld eerste. Ja. Milan wint van Vergen. En Milan wint van Paal ten Verge. Oké, dus ze staan met z'n tweeën alweer eerste dan. Ja. En daar zou nog een van eentje- deze twee zou dus Ja. erbij kunnen komen. Oké, even kijken waar we zijn gebleven. Oh ja, dit is de partij waarin we hadden gezien dat zwart met C4 misschien een beetje een rare zet deed. Ja, paard B6 was wel vrij goed geweest nog. Ja. Paard E4, paard B6, loper G5, dame F8, dat hebben we allemaal bekeken. Loper F4, loper F5. En hier komt wit gewoon maal A6. de pion slaan. En ja, zeg het maar Robin.
Zo, is dit gewoon een volle Ik pion? zie maar kan je één zetje doen? Ik zie hem even niet op mijn scherm. Oh, 1 seconde. Nu zie ik hem. oké. Ja, er valt niet zoveel te zeggen. Ik bedoel, er is op E4 geslagen. Ja, is het niet een beetje... waarom zou Zwart dat doen? Waarom zou Zwart dat doen? Oké, om D6 niet te verliezen. Maar oké, D6 kan ik voorlopig niet slaan, want dan sla ik hem terug met mijn dame. Ja, precies. En is het niet gewoon eigenlijk een fout? Lopen maar E4. Ja, ik vind het moeilijk om dit soort zetten nog fout te noemen, want Zwart staat eigenlijk al vrijwel verloren. Ah, oké. Maar laten we 1 zetje teruggaan. Ja. De enige vraag die je zelf kan stellen is, kan paar mal D6, maar het lijkt me dat Zwart of Wit dan wel gewoon op D6 kan slaan vanwege die diagonaal die even kan met de pijl kan doen. G2 A8. Dus na paar mal D5. Loper mal D6. Dame mal D6. Paar mal D6. Loper mal C2. Loper mal D5. Hangt zowel F7 als A8 als dat de pion A-pion doorloopt. Dus het is totaal verloren. Ja, dit is helemaal kapot. Dus ik zie geen betere zet voor Zwart. Ja, mijn inzien geeft nog dame E7. Misschien interessant. En als je dan nu pakt op D6... Dame maal... Nu verliezen we een stuk. Ja. Ja, dus nu kan het niet. Dame E7 houdt in ieder geval iets meer druk op Witse paard. Goed, ik denk dat dame E7 inderdaad iets taaier was geweest. Maar ja, ik bedoel, we hebben hier gewoon een enorm mooie A-pion. En waarschijnlijk kan ik een zet als... Oké, weet je, misschien is het makkelijkst om gewoon G4 te spelen, maar ook een zet als... Even nadenken. Ja. Ik moet toch even iets aan die penning doen eigenlijk. Misschien G4. Alsnog. Ja, ik denk dat de stelling eigenlijk gewoon... dat er niet veel meer in zit voor Zwart. Nee. Dus Loper I4 wordt meteen gespeeld, inderdaad wat je zei. Het had taaier gekund Oké, maar het is ook weer niet een stelling die, waar Zwart helemaal geen kans heeft. Het kan zo omkantelen als Jorik 1 fout maakt. Oké, maar we hebben het loperpaar op dit moment. Mhm. We staan een pion voor, we hebben een vrije A-pion. Maar op zich heeft Ik Zwart zie het in genoeg... ieder geval niet meer misgaan voor Wit, laat ik het zo zeggen. Ja, dat misschien... Maar goed, er zijn nog genoeg stukken om truc erin te brengen. Ja, tuurlijk, het blijft Benoni. Het blijft tricky stelling, maar ja, we kunnen hier toch wel spreken van een nogal mislukte Benoni. Ja. Dus loper D2, toren B6, loper E3. Ja, en hier werd even Z herhaald, dat verbaasde me. Oké, Zwart had natuurlijk ook de pion kunnen slaan, neem ik aan. Waarom hij dat trouwens niet heeft gespeeld, begrijp ik niet helemaal, want dan zijn we in elk geval van het gevaarlijkste... van de gevaarlijkste pion af. Alleen staan we nog steeds 2 pionnen achter trouwens zelfs. Ja. Ja, je afruilen is niet denken... Ja, waarschijnlijk B4 of volgende zet B4. Met een totaal gewonnen stelling. Ja, dat is helemaal klaar. Dus oké, laten we zeggen Lars gaat voor die zetherhaling. Natuurlijk begrijpt hij dat Jorik dat niet nog een keer gaat doen. Het was meer voor de tijdcontrole. Loper C3. Bekend thema. Zwarts beste stuk wordt nu geruild. Paard C5. Ja, ik denk dat dat toch wel vrij... Oh, dit hebben ze echt... Toen ik 10 minuten in de hal stond te kijken... bij het liveboard... waren ze op zet 24 of zo. Dus ze hebben nu echt heel snel gespeeld. Oké, maar ik denk dat het nog steeds klopt ongeveer wat ze aan het doen zijn. Terwijl we bij 1. Het is natuurlijk een beetje tricky, omdat A-pion zo vaak staat aangevallen. Maar we houden ook deze zwakte. Een of andere reden heeft hij een hoop voordeel weggegeven volgens de
Hè, ik zie Sterker inderdaad wat nog- er is gebeurd. Het lijkt alsof er een soort tijdnoodfase of zo. Dat is echt raar. Ja, Jorik had heel weinig tijd inderdaad. Want hij kwam wat later binnen en hij dacht ook best wel wat na in de opening. Dit is wel vreemd. Hij heeft echt... De stelling is nu ongeveer gelijk. Oké, laten we even kijken. Ik ben de trouwens niet zo'n fan. kwaliteit ergens. Ik ben niet zo weg van hoe Jorik dit heeft gespeeld. Hij had misschien makkelijker toren A1 kunnen doen. En een paar B3 kunnen we gewoon toren B1 doen, neem ik aan. En we dekken de A-pion. Dat was makkelijker geweest. Lijkt mij. Ja. Want hier hebben we dus gewoon... Oké, vooral dames C4. Dat moet waarschijnlijk bijna. Ja. Hier hebben we een beetje tegenspel tegen die pion. En zoals we zien staat D6 gedekt. Maar hier was natuurlijk de beste keuze, lijkt me, om gewoon schaak te geven. Koning weg en goed veld voor de loper uit te kiezen. Loper F3 waarschijnlijk. Met... Oké, ik zou niet willen zeggen een gewonnen stelling, maar een pion is een pion. En we hebben natuurlijk ook een loper die wat beter verdedigt dan het paard. Dus waarschijnlijk kunnen we zelfs onze pion gaan opspelen eventueel. Om wat zwaktes te creëren. Dit was de veilige optie. En ik begrijp eerlijk gezegd totaal niet waarom Jorik hier een kwaliteit offert. Oké, ik snap dat hij nu natuurlijk 2 potentiële vrijpionnen heeft. En eentje staat er al, de D-pion. Maar Ja, in principe is het wel een stelling die je eigenlijk bijna niet verliest met wit. ja, maar dat had ik net ook. En daar had ik gewoon een pion meer. En hier hebben we natuurlijk wel een Ja. extra zwaar stuk met zwart. En de dat is remise waar. kansen zijn 10 keer beter. Ja, misschien is het gewoon een beetje laf wat Jorik doet. Ik denk dat Jorik een beetje de kluts kwijt is geraakt in tijdnood. Ja. En dit is de stelling die ze hebben. Waarschijnlijk is er wel wat gespeeld, maar ik denk dat we het over het algemeen deze stelling... Zullen we kijken. ja, Het gaat niet meer spannend worden, hè? nee. We kunnen toch wel vrij Ja, er zijn nog wat setjes gespeeld. safe zeggen dat oké. Hoe is het gegaan? Kijk, wat is jouw laatste zet? Loper F3. 35. Koning G7, Normale zet. koning A2, toren A8, E4, toren A2. Nou, E4 is ook wel weer een beetje... Een beetje een rare zet, maar oké. De stelling moet gewoon remise zijn. ja. Ik bedoel, de volgende zet zal waarschijnlijk koning G2 worden, want koning H2 beviel me sowieso niet zo. Ik blijf gewoon met deze diagonaal met mijn dame. Ja, in principe, ja. En ja. zolang deze gedekt staat, kan het niet erg zijn. De onderste rijmat hoeven we waarschijnlijk niet zoveel zorgen om te maken, want zwart moet dan ook wat velden weggeven en zelfs misschien de D-pion een kans geven. Dus ik denk dat we hier kunnen zeggen dat het remise marge wel heel hoog ligt. Helemaal waar. Toch raar, want Jorik kwam heel goed uit de opening en ja, zonde dat hij zijn voordeel zo in tijdnood heeft weggegeven. Maar, Op heb jij nog een partij? Nou, meisjes waren jullie aan het volgen. Oh, we kunnen nog even kijken. oh ja, bij, laten we even naar Evie Warmelink en die zwart-letjes gaan. Ja. Weet jij nog wat voor partij dat was? Ja, dat weet ik nog. Ik was wel onder de indruk van Lisa door spel. Oh ja, dat eindspel, dat is al Ja. snel bereikt. Nou ja, het was dus een gesloten Siciliaan waarin Lisa ja, toch wel redelijk goed begrip toonde van de stelling. Behalve dan dat ze Evie toeliet om ergens in het centrum voordeel te krijgen met D4. Wat eigenlijk niet mag. We kunnen even snel naar dat moment gaan. En dat was dus na loper B7. Ik had gezegd dat als je hier D4 speelt, wat geloof ik nog theorie is, kan zwart loper A6 spelen. En een zet als dame C7 of toren C8 met een onduidelijke stelling. Alleen met de dame op D2 en de loper B7 dacht ik dat het nog een voordeligere versie was, misschien. Omdat open Siciliaanse structuren naar C mod 4 paard mod 4 niet gunstig zijn voor zwart vanwege deze pion die een beetje zwak is. Ja. Alleen dat werd niet gespeeld en vervolgens kon zwart dus wel overnemen in het centrum. Nu gaan we wat sneller door de partij heen. Dat hebben we toen besproken. Dit vond ik een mooie zet omdat wit hier dreigt over te nemen met E5.
loperruil en een paard naar E4 toe te zetten. Waarin de loper dus een beetje passief komt te staan en dit veld zwak wordt. E5 was dus een hele mooie positionele zet, paard F3. En hier weer een sterke zet. Het laat gewoon zien dat, dat deze wit... Oh, wat gebeurt er? Het liet zien dat deze twee pionnen een stuk minder makkelijk te verdedigen zijn dan Zwart's centrum pionnen. Vervolgens wikkelde Lisa af naar een typisch eindspel goed paard slechte loper. Omdat deze loper op niet bijt eigenlijk. Om het maar even in Herman Grote zijn context te houden. En dat paard, het paard is natuurlijk niet zo sterk, maar het heeft veel meer potentieel dan die loper. C4 werd toen gespeeld, hier zijn we ongeveer gestopt. Zou Lisa het boekje van Timman hebben gelezen? Maar welk boek heb je net? Goed paard tegen slecht loper. Is het niet van... Het is wel van toepassing waarschijnlijk, maar ik denk het wel, want ze is in elk geval duidelijk op deze stelling afgegaan. Ik weet niet of het met het boek te maken heeft, maar ze heeft er wel wat kaas van gegeten. Ja, zeker. Nou, ik ben benieuwd hoe ze het gaat doen. Paard C3, nou, het lijkt wel alsof dit gewoon bijna meteen een pion wint. Toren E7. Alleen die is niet geslagen. Kon ik die pion niet gewoon slaan, Hicham? Of toren was het... A1 toch? Toren A1 natuurlijk. Maar sorry, kan je niet... Toren A1 en vervolgens deze pion. Ik zou iets van toren F7 spelen. Toren F7 lijkt me ook de normale zet, ja. Niks aan het handje. Vervolgens hangt A2 natuurlijk wel. En je dreigt ook even een vorkje. Nou, hier houden we gewoon het belangrijke thema goed paard slechte loper over. Met waarschijnlijk hele goede winstkansen voor Zwart. Ja. Maar toren E8 is gespeeld. Waarschijnlijk kan ik niet op A7 slaan. Dat is ook niet gespeeld vanwege toren E2. Zien we nog een keer waarom die loper zo slecht is. Heeft amper velden. Naar toren F1 zal paard E4 komen. Ik denk het wel, ja. Dit is was natuurlijk niet zo duidelijk nog. Loper E1. Nou, heb je niet echt direct trucjes of zo? Nee. Ik zie eigenlijk geen betere zet dan paard D6 of zoiets. Ja. Paard D6 gevolgd door paard C4. We houden nog steeds het goede paard. Maar het is niet zo duidelijk dat het gewonnen is of zo. Wat kan ik trouwens naar loper C3? Kan ik dan... Een probleem? Of... nee, sorry. Waarschijnlijk kan ik slaan. En op C2. Goed. Zwart had wel voordeel gehouden. Maar... Toren A7 was zeker wel een zet die speelbaar was. Toren E1 is gespeeld. Slaan. En nu kwam wel toren F7. En nu lijkt het toch alsof Zwart weer alles onder controle heeft. Ja. Dus toren A7 was wel... had in elk geval lichte complicaties veroorzaakt, denk ik. Omdat het hier gewoon... toch Zwart precies krijgt wat hij wil. De loper komt natuurlijk iets beter te staan. Maar volgens mij verloor hier wit al een pion voor... als tegenprestatie voor die activiteit. A5, C4 valt gewoon amper te dekken. Toren E4 is gewoon vrij passief. C2 hing trouwens ook. Dat is natuurlijk het punt. A5 sloeg. Amal B6. Maar Amal B6... Ja, als Amal B6 moet is het wel heel erg slecht gesteld met de witte stelling. Ik zou zeggen A6 is natuurlijk de zet die het liefst wil spelen. Want aan de ene kant was het natuurlijk slecht voor die loper dat hij op deze pionnen aan het bijten was. Maar met zo'n pion hier kan het altijd gevaarlijk worden met trucs en eventuele offers op dit punt. Mocht het ooit mogelijk zijn. Ik neem aan dat de stelling nog steeds wint. Want koning F7, toren B8 en koning E6. Ja. En na toren B7 kunnen we dit gewoon negeren. Koning naar C6 lopen. Koning D6, koning C6. Maar ja, na Amal B6 hebben we ook niet veel hoop meer, lijkt het. Koning F2, koning F7, toren B8, koning E6. Dit is gespeeld.
Lisa centraliseert mooi de koning. Dit was de stelling, geloof ik. Ja, ze zijn alweer inmiddels een stuk verder. Ze zijn alweer in een toren-eindspel beland. Oké, dus ze zijn iets verder, ja. Ze hebben loper D2's gespeeld. Ja. En hier maakt Lisa een interessante keuze. Ze kiest ervoor om die loper te slaan. Is het wel gewonnen, de toren-eindspel? Ja, dat is natuurlijk een belangrijke vraag. Maar ten tweede, waarom zou je dat doen? Ja, met het paard tegen de loper erbij is het een stuk makkelijker. Zou Lijkt ik mij. denken, ja. Is er misschien een concrete reden vanwege... Misschien vanwege kennis, dat ze weet dat het gewonnen is. Nou, dan moet ik wat aan mijn kennis gaan doen. Ja, ja, ik weet niet, misschien is het toevallig is het Dworetski bladzijde 100 zoveel gelezen. Dat toren-eindspel. Dworetski de eindspel manual. Ja. Ja. Nee, goed, maar aan de andere kant, oké. Laten we zeggen, Parmal D2 is een interessante keuze. Maar wat was er gebeurd als ze dat niet hadden gedaan? Ja, weet je, een interessante zet is in plaats van paard met D2 gewoon B5. Omdat Ja, zwart... dat houdt de truc er natuurlijk in. Ja. Dat wit mag niet slaan vanwege grappig aftrekschaakje Ja. met de koning. Ja, graag. B5 was een mooie zet geweest, gevolgd door B4. Legt weer die pionnen op dat zwarte veld. Het wordt moeilijk voor wit om C5 aan te vallen met die loper, dus daar maken we ons geen zorgen over. En stel je voor, daarna gaan we naar een toren-eindspel, dan hebben we in elk geval onze pionnen al wat verder staan. Ja. Dus ik denk dat B5 technisch gezien een betere zet was geweest. Omdat het paard toch redelijk dominant is. Oké, wit kan loper F4 spelen, maar ik neem aan B4 alsnog. Lijkt mij in elk geval makkelijker te spelen met zwart dan de toren-eindspel. Maar misschien vergis ik me en Nee, koos ja, Lisa hier voor de makkelijkste manier. Dat kunnen we natuurlijk gaan zien nu. ik denk echt niet dat het de makkelijkste is. Nou, we Ook gaan als ik even nu kijken. de eindstelling zie, dat... Koning C1 lijkt me de enige set, want de koning op E2 is natuurlijk afgesneden. Dus dat betekent dat zwart zijn pionnen naar voren gooit. En vroeg of laat deze pion zal ophalen. Koning C1 moest. Ja. Wat- B5 is gespeeld, neem ik aan. Toren Weer. F8. Toren Toren F8. F8 lijkt me een goeie, flexibel zetje. Ja, houdt je natuurlijk alle- wat verdedigende mogelijkheden Ja. erin. En we hebben toch niet een pion om aan te vallen of wat dan ook, want alles staat gedekt. Ja, nu zie ik niet waarom... wit heeft toch wel een goede verdediging als hij zijn toren ergens terugplaatst. Oké, B4 is gespeeld, dat moet denk ik bijna. Ja. En schaak. En jij denkt dat de remisekansen van wit hier goed zijn? Of, Ja, lijkt mij eigenlijk... Alhoewel, ja, ik weet niet. Ik zou eerst toren op F3 zetten of zo. Nou, misschien is het ook wel Oké, gewoon nou, gewonnen, ik als weet het nu niet. de toren weggaat, dan hebben we natuurlijk ook hier eventueel wat tegenspel. Dus waarschijnlijk moet de koning terug naar D5. Nou, misschien wint het ook al gewoon. Als je nu met je koning naar... Oké, ik denk eigenlijk dat... Nou, ik vind het altijd moeilijk, dit soort eindspelen. Ik heb het gevoel dat het gewonnen is. Ja, ik ook. Ja, je kan waarschijnlijk gewoon een keertje Ja, omdat een er nog- vrije C-pion maken. Ja, omdat en er nog dan- zoveel pionnen hierop Ja. staan. Zoals waarschijnlijk zwart een soort techniek toepassen dat op een gegeven moment er dus een vrijpion wordt gemaakt. De toren komt er waarschijnlijk achter te staan. Vervolgens wordt de koning naar die pionnen toe gespeeld. Tot aan het punt waar die afgesneden wordt door de tegenstanderse toren. De pion wordt geofferd. En die pionnen worden alsnog opgehaald. we zien Anna-Maya, die... Oké. Leuk. Dus we gaan even naar Anne-Maya's partij. controls geven. Ik zal je even controls geven. En dan kunnen we even met Anne-Maya samen die wedstrijd analyseren. Kom je erbij, Anna-Maya? Even een stoel neerzetten. Ja. Heb je de partij? de microfoon praten. Ten eerste trouwens, hoe is het afgelopen? In een mise. Remise, oké. Goed, we zagen dat je speelde een... heb ik de controls? Oké. We zagen een draak inderdaad.
Je koos voor die lange rokade variant en je ging vrij bewust volgens mij dat eindspel in, niet? Ja. Dat was waarschijnlijk je voorbereiding of Nou ja, misschien niet specifiek voor deze partij, maar voor een andere misschien. Of nou, ik had het vorig jaar ook al hierin gespeeld en toen lukte het me wel. om het te winnen. Ja. Oké. Nee, ik heb zelf ook een keer gespeeld. Dat had ik al tegen de kijkers verteld. En ik vond het heel moeilijk met wit eigenlijk. En ik bood eerlijk gezegd vrij snel remise aan. Nou, misschien ben ik niet taai genoeg, dat kan natuurlijk. Maar zoals we ook zagen, er werd dus een soort van verzwakking uitgelokt hier. En na A5 had je een kleine kans waarschijnlijk met toren D1. Ja. Ik weet niet of je die gezien hebt en dan loper C4. Nou, Ik was bang voor A4 neem ik aan. ja. A4. Ja, dat was natuurlijk ook niet zo makkelijk om te zien. Maar na A mal B3 kon je C mal B3 Ja. spelen waarschijnlijk. Goed. Laten we even doorgaan. Dit was een mooie kans, dacht ik, omdat normaal gesproken in deze variant heb je de D-lijn niet onder controle. En hier heeft zwart helemaal geen toren erop staan. Dus na loper C4 of loper E4, als zwart een toren op D8 zet of op D6, dan heb je er meteen eentje geruild. Ja. Wat toch wel je plan is over het algemeen. Ja. Oké, A4 speelde je. Nou ja, als toren D niet kan, is dat natuurlijk de zet die je moet doen. Ja. En hier dachten we inderdaad dat het heel moeilijk was om iets te verzinnen. En je koos voor C4. Ja. En ik denk dat het achteraf wel goed voor je werkte, of niet? Ja, ik wilde dus loper C2 in de torens gaan ruilen. Mhm. Ja, dat kwam ook uit. Ja, dat lukte vrij goed. Zeker omdat je tegenstander volgens mij een foutje maakte hier. Met B5. Ja. Want je had zelf het gevoel van, ik sta hier wel duidelijk beter, of? Nou, niet echt. Nee, toch niet? Nee. Want ja, ik was zelf gewoon bang dat zelfs een zet als B6 bijvoorbeeld, ik weet niet wat je zelf dacht dat zwart hier moest doen, maar dat ook zoiets toch nog steeds wel remise-achtig is. Ja. Omdat die pionnen kunnen geblokkeerd worden op de zwarte velden. En, ik weet niet, waarschijnlijk had je het wel geprobeerd met wit, maar je zag het ook niet zo snel gebeuren. Nee. Of, nee. Goed. Maar na B5 had je een mooie verdediging gevonden, geloof ik. Ja. Dus je speelde slaan. Ja. A4, loper C2 en hier had je het wel voor elkaar waarschijnlijk. Ja. Alleen ze kon nog net C4 pakken. Ja, ze kon C4 nog net pakken, dat zagen we ja. En hier dachten we dat het wel gewonnen moest zijn, maar je zei dat de partij remise is geworden, dus het is er waarschijnlijk neergekomen dat ze een vesting heeft Ja. gekregen. Ja, zoiets. Dat was het woord wat we zochten. Vesting, inderdaad, Niet ja. fortress, maar vesting. Testing. Oké, dit leek ons correct. Ik weet niet of je zelf al een verbetering in gedachten had of... Nee. nee, want uiteindelijk heeft ze een vesting gekregen, maar denk je dat je die vesting had kunnen voorkomen of dat het gewoon remise is in deze stelling misschien toch? Nou, ik denk toch wel dat het remise is, deze stelling. Dacht ik. Oké, ook tijdens de partij was je niet helemaal zeker of Nou, het wel zou winnen, zeg maar. ja, ik was toen ook niet echt heel zeker. Oké. Nee, misschien was ik dan iets te enthousiast voor wit. Want Hicham zei ook al, het wordt een vesting, het wordt een vesting. Ik zei, nou, het kan bijna niet gebeuren. Hè. Het is een dame, dus het is heel moeilijk. Maar goed, ze sloeg die pion. Daar kon je niet zoveel aan doen, geloof ik. Je sloeg op E7, leek ons correct. Kan je G7, B7. En kan je ons vertellen, heb je hier remise aangeboden? Of hoe is het verder gegaan? Nou, het is dus doorgegaan. En toen, volgens mij... ja, ze deed volgens mij ergens toren F6. Ja. Ja, ik weet niet of het hier was hoor. Toren F6, even kijken Nou, op het live wordt. Toren F6 is hier gespeeld. Hier gespeeld, Oh. oké. Ja, dus ze deed... We zien dus hier dat we Kamer. niet die toren kunnen pennen zoals we dat in een andere variant wel zagen, omdat dit veld gewoon afgedekt staat. Ja. Op dit moment zegt de engine dat het +4 is. Maar oké, we weten allemaal dat engines geen vestingen begrijpen. Dat klopt. Dus het wordt even met ons eigen hersenen aan het werk hier. Wat heb je gespeeld hier? Weet je dat? Volgens mij... Dame E3. Ja, dame Dame E3. E3. Want als je G5 speelt,
Dan slaat ze waarschijnlijk. Ja. Ja. Dame E3. Er voorkomt in elk geval toren B6. Dus die kan nooit meer. Toen kwam Hicham. Lopen B8. Loper Ja, B8. B8. En hier kon je met dame E8 in elk geval dat stuk winnen, toch? Ja, zo, ja. Alleen, ik neem aan dat je dacht dat dat een vesting was. Ja. Zullen we even kijken? Of was het in de partij nog, had je nog iets beters? Want natuurlijk is dame C3 bijvoorbeeld ook een optie. Om die toren te pennen. Ja, dame C3 is ook gespeeld. Dame C3 heb je gespeeld, oké. Ja. Nou, dan gaan we eerst even snel kijken wat gebeurt er naar dame E8. Ik neem aan, loper moet weg. Ja. Laten we maar terug op H2 zetten. Oké, wie A zegt moet ook B zeggen, dus dan halen we een dame. We slaan. En Tolma F3. Ja, en dit is ongeveer de partij. Ja. Dit is ongeveer, dit soort Ja, en de gelijk partij, iets is gebeurd. ja. Ja. Eigenlijk hetzelfde eindspel of niet? Nou, ze deed ondertussen H6. Oké, Ja. dan kunnen we misschien beter naar de partij gaan, dat is makkelijker. Dame C... Sorry. Ben ik het even. Dame E3, Lopen B8. loper B8, dame C3, H6. Ja. Ja. Oké, om G5 tegen te houden. Dame C8 dan, waarschijnlijk. Loper H2. Lopen G3. Loper G3. Bijna hetzelfde. En Dame halen en Tolma F3. en oké, hier... Oh, het was meteen een remise. Ja. Ja. Hier en toren F6. Goed, laten we even kijken. Klopt dat dit remise is? Zwart heeft natuurlijk als volgende zet alleen maar G5 en koning G6, Ja. hè? Hoe lang heb je nagedacht in deze stelling? Niet lang. En wie bood de remise aan? Zij. Oké. Want het is best wel een stelling waar je over na kan denken. Ja, maar ik had ook... Nou, we Want moeten nog één set. Het is altijd heel moeilijk. Je moet allemaal setdwang, zetten uit gaan Ja, rekenen. de kans is natuurlijk groot dat het hier remise is. Van Ja. Maar we kunnen het altijd proberen met de wit, want Ja, je kan het verliezen altijd gaat niet. proberen. Misschien was het terecht, we gaan gewoon even kijken. Meer kunnen we niet doen. Dus koning D4 waarschijnlijk, koning G6. Zwart volgende zet. Ik denk niet echt dat je met je koning iets kan gaan doen. Kan ik koning D5 spelen misschien? En dan? Maar stel je voor, zwart gaat weg met zijn toren, dan heb je dame H8. Had je zoiets gezien in de partij? Of, Nee, maar hij maar kan oké, toch ze ook kan echt koning G4 G7 slaan. spelen. Ja, maar als je op G4 G4 slaat, dan is het echt de vraag of het nog een vesting is. Want schaak, Koning F6. misschien wel trouwens. Misschien kan ik zelfs verliezen. Nee, verliezen dat doe je hier niet. Maak je geen zorgen. Kan je niet beter koning E5 spelen in plaats van dame G8? Hier koning E5. Koning E5 is ook een listig setje. Kan je voor die koning eruit Oké, dus we lokken? dreigen dame F6 met winst. Ja. Toren F4 en dan Toren F4. schaak. Loopt hij eruit, maar Koning ja. F5. Waarschijnlijk is het hier wel remise. Ja, hij is ook wel remise. Maar wacht even, dame G8 schaak had ik net, koning F6, misschien dame H7. Toren H4 moet. Ja. En nu misschien En met nu de koning. naar achter lopen naar ja. de koning. Kijk, je hoeft niet bang te zijn denk ik om hier te verliezen, want Nee. we hebben minstens eeuwig schaak als het echt misgaat. Ja. Dus Ja, nu moet je koning naar F8 lopen. En ja. Nou, doe nog maar een paar zetjes, Robin. ja, ik zie niet zo goed wat... Ik doe al wat engine zetten. Toren H2 of zoiets? Ja. Koning D7. Misschien moest je eerst gewoon door D4 of zo. Toren D4 doe ik koning C7, ja, dat was ook mogelijk. Dus nu moet je je haapje weer dekken, denk ik. Ja. Misschien kun je ook laten slaan. Met Dan welke? loop je door met pionnen of zoiets. Dus geef wat... Nee, want we dreigen dame H8 nu, hè? Dus we Oh. moeten wel de toren weghalen in elk geval. Door C4. Kijk, koning D7.
Het begint vervelend te worden. Ja. Ja, ik heb je toch een beetje uit die vesting weten te lokken hier. Dus we kunnen even kijken, want er was nog... Ik denk dat het hier wint, eerlijk gezegd. Ja. Want toren H4 hebben we ook even voor de mensen thuis. We hebben dus koning E8 en... Oh. En nu, als we deze pion winnen... zullen we waarschijnlijk vanwege die passieve toren die pion moet blijven dekken, langzaam terugkomen met de koning. En uiteindelijk met een soort combinatie van en die pionnen aanvallen en mat dreigen, zal het winnen. Hoogstwaarschijnlijk. Ja. Maar je hoeft het me niet toe te staan om dame H8 te spelen. Ik kon dan koning G7 spelen. Wat misschien taaier is. Want oké, ik kan er niet langs met mijn koning. Nee. Dus wat moet ik wel doen? Ja, dit is echt heel moeilijk. Ik zie eigenlijk niet hoe je verder kan komen. Oké, dame E8. Maar stel dat je nu met je toren naar F4, F6, F4, F6 gaat. Nee, maar toren F4 is waarschijnlijk een fout, want kan ik niet koning C6 spelen? Of misschien eerst... Nee, koning C6. Oh. Of ga je nu schaakjes geven? Natuurlijk is het ook een mogelijkheid om te proberen op de zesde rij af te snijden. Misschien is dat het makkelijkst. Oh ja, dat is inderdaad wat makkelijk zien. Ja, waarschijnlijk kom ik hier niet langs. Oké, wacht even, misschien. Dame H8. Nou goed, laten we gewoon concluderen dat dit remise is. Waarschijnlijk is het remise, ja. Maar Ja. dat je misschien had je nog kunnen proberen. Ja. Ja. Nee, goed, ik begrijp ook wel de keuze om gewoon remise te spelen. Want het is natuurlijk... Ja, ik ben altijd misschien iets te enthousiast voor degene die de dame heeft. Ik heb altijd het idee dat je mensen in zetwang kan brengen en een enorme toer kan uithalen. Maar misschien heb ik hier gewoon ongelijk. Dat zou kunnen. Ja. En is het alsnog remise. Dus ja, toch wel een beetje jammer eigenlijk. Want het leek alsof het heel goed ging. En je Ja. eindspel toch heel erg goed speelde. Maar uiteindelijk wist ze een vesting op te zetten en remise. Hoe zou... Ja. Oké. Oké. Marcella wint van Diana. Dat, voor jou misschien een belangrijke uitslag. Ja, je staat nu een punt achter op Evie, hè? Maar Ja. Evie staat heel slecht. Misschien verliest ze. Nou ja, Evie staat in elk geval, gaat het zeker niet winnen. En heeft dus dat toren eindspel, zoals in de vorige partij zagen, wat winstkansen, hele goede winstkansen voor zwart lijkt te zijn. Maar ja, Evie is natuurlijk wel degene die eerst staat op dit moment. Dus Ja. als ze verliest kom je echt een stapje dichterbij. Ja. Nou, het zou natuurlijk leuk zijn om een hoge plek te halen. Ja. Maar ik neem aan dat je best tevreden bent tot nu toe, of niet? Ja. Heel erg. Ja? En nou ja, goed, morgen de laatste ronde. En ik zou zeggen, ga zo door. We zijn allemaal best wel onder de indruk, dus blijf lekker spelen. En dankjewel dat je er even bij komt zitten. Ja, alsjeblieft. Oké. Oké. We gaan even naar de reclame. We gaan even naar de reclame. En nou ja, dankjewel Annemaya. En Ja, alsjeblieft. succes nog Succes morgen. verder. Ja, bedankt. Oké, we zijn weer terug. Om heel eerlijk te zijn... ik ga het gewoon toegeven. We hebben gewoon een pauze genomen om even chocolademelk te halen, jongens. ik zal er maar gewoon eerlijk over zijn. Maar we zijn nu terug en we gaan commentaar doen. En dat gaan we goed doen. Dus Zeker. we gaan over naar de C Jeugd, bord 1. Masha Bitalsa tegen Tigo Dijkhuis. En de partij was natuurlijk interessant, maar ik heb het idee dat vooral de eindstelling is waar het nu om gaat. Dus laten we daar gewoon even naartoe gaan. Ja. Mogen we straks tijd hebben, dan kunnen we nog even sneller door de partij heen lopen. Maar we zien dus een eindspel waarin, misschien laten we zeggen vanaf deze stelling. Klein beetje terug, 3 zetten of zoiets. Oh, als het zo heeft gestaan. We zien een stelling waarin wit dus een kwaliteit minder heeft. Tegenover, even mijn microfoon. Wit de kwaliteit minder heeft.
Maar we zien ook dat de zwarte pionnen zijn allemaal goed verdedigd. Mooie ketens, hier nog eentje. En wit koning is enorm actief. Wit heeft, laat me goed tellen, 1 pion voor de kwaliteit. Maar met die actieve koning lijkt het toch alsof dat genoeg moet zijn om in elk geval remise te houden, dacht ik. Wat gebeurt is, zwart heeft zijn pion verdedigd op C6, dat moest wel. Koning B6 en hier heeft zwart een interessante zet gespeeld. Ja, je bent echt een sterke zet gespeeld. Want anders wint wit misschien nog wel. Ja, want ik zit even te denken, heeft wit hier andere opties misschien? In plaats van? Voordat ik daar naartoe ga, zwart zet was dus D4, enorm sterke zet denk ik, omdat wits plan is duidelijk, hij gaat gewoon die pion slaan en als we geen tegenspel hebben, is wel grappig, zit de zwarte toren eigenlijk in een soort van kooi van deze witte pionnen, waar geen enkel van geslagen kan worden en zwart dus ook niet veel mee aan kan. Je kan ook niks doen tegen gewoon koning B6, A6, A7, et cetera. Dus D4 was echt een goede zet om tegenspel te krijgen. Slaan en nu toren C4. We zien meteen dat, omdat de keten is opgebroken, de pionnen gaan hangen. En vooral die B-pion is daarin heel belangrijk. Ja. Want mocht onze A-pion toch verloren gaan, stel je voor hij wordt nu geslagen en we slaan die B-pion, dan hebben we dus in elk geval voor altijd, mocht het nodig zijn, die witte koning afgesneden. Dat betekent dat die pion nog zo ver kan komen als hij maar wil. Maar het wordt heel moeilijk om die koning daar weg te krijgen voor de pion. Ja. En het staat, ik weet niet. D4 is volgens mij zelfs zo'n goede zet dat zwart eigenlijk wel weer winstkans heeft. Ja, dat denk ik ook inderdaad. En daarom vroeg ik me af, is er iets om D4... Nou ja, tegenhouden wordt misschien moeilijk. Laten we zeggen loper E3, dacht ik misschien. Ja. Is er iets om het tegen te houden of is er iets om de variant te verbeteren? Nu heb je wel koning C7. Ja, koning C7 heb ik natuurlijk. Maar om heel eerlijk te zijn, ik speel hier voor remise met wit. Dat was voor mij vrij snel duidelijk. Dus ik ga schaak geven. Ja. Koning B7 en ik ga gewoon weer terug. Of wat ik een betere zet. Ja, nu komt zwart nooit meer verder. Ik denk niet dat zwart hier verder komt, nee. Ik wilde, we kunnen toren C1 spelen. Loper F4. Ik denk dat je het best met wit F1. gewoon koning D4, koning C5 Ja, precies. Nu blijf ik gewoon hier heen en weer gaan. En ik denk dat de stelling vrij makkelijk en saai toch wel naar remise. Ja. Dus het is wel interessant. Masha probeert hem gewoon nog te winnen eigenlijk. Ja, Masha is natuurlijk maar helemaal in de race terug volgens mij. Ja, ze begon met 1 uit 3 en heeft nu 5 uit 7. Dus het is heel goed en ze heeft de spirit een beetje te pakken en gaat hier gewoon voor de winst, wat misschien te veel van het goede is. Ja. Dus koning B6 is waarschijnlijk, lijkt heel goed, maar werd dus beantwoord door deze hele sterke D4. En ik zei het al, dit heeft een probleem. Ja, zeker. Weet je wat er gespeeld is hier? Ik ga hem er net bij pakken. Oh, we horen net dat Lars Veregge verliest op bord 2. Dat is echt... Lars Veregge heeft inderdaad verloren. Lars heeft nu een half uit 3 in de laatste 3 rondes. Ja. Nou oké, daar gaan we het zo nog even over hebben. Laten we even deze partij afronden. Als die gewoon nu wint, is hij bijna kampioen. Is het zo? Ja. Oké. Koning maal A6 is gespeeld, zie ik. Ja. Toren maal B4. Mieren plaatsen. Ja, we hebben trouwens toevallig ook nog wat last van mieren. Naast de chocomel hebben we te pakken. Maar oké, goed. Koning A7 neem ik aan. Hoe is het gegaan? Oh, loper E3 is gespeeld. Loper E3, ja. En toren B5. Na koning A7 slaat zwart waarschijnlijk wel gewoon die pion eraf. En vervolgens gaat hij terug. Met gewonnen stelling, lijkt me. Loper E3, toren B5. Ja, hier zit wit dus eigenlijk in een soort padstelling met zijn koning en zijn pion. Die mogen elkaar... Nee, de koning mag de pion niet loslaten. Dus koning A7 kan nooit een zet zijn. En hier is Masha aan het nadenken. Ja, dat klopt. Dus waarschijnlijk moet wit hem niks, zogenaamde niks zet gaan doen.
loper F4. En nu is de vraag, wat is Zwartse winstplan? In ieder geval eerst met zijn koning naar D5. Ja. Want hij doet op zich niks op D7. Mhm. En mocht het zo zijn dat wit denkt van, wacht even, nu heb ik een veld. Dan ga ik mooi die koning bevrijden. Dan hebben we waarschijnlijk een probleem met deze pion. Ja. Die, als hij geslagen wordt, de E-pion door gaat laten lopen. Dus dan moet de loper weer terug. Nou ja, eigenlijk kan wit niet zoveel. Dus dezelfde type situatie zal zich voordoen na loper G5. Als wachtzet, koning D5, loper E3. En het lijkt toch alsof zwart gewoon... Nou, even trouwens, doorlopen. we missen niet toevallig iets... Ik dacht even dat ik D5... Nee, sorry. Nee, het lijkt erop alsof... Sorry. Alsof zwart gewoon door blijft gaan. Koning C4. En hoe houdt wit alle pionnen vast? Ja, je krijgt straks koning D3 op een gegeven moment met Ja, dus laten we Z-dwang. zeggen loper G1. Houden we deze nog vast. Koning D3. Nu hangt deze weer. Loper E3. En nu En nu een Z. ja, als wit hier aan zet zou zijn, dan... Oh, sorry, toren B2 is niet goed natuurlijk. Als wit hier aan zet zou zijn, dan zou zwart nu een pion winnen. Dus misschien kunnen we het iets slimmer spelen. Waarschijnlijk moeten we een driehoekje gaan draaien. Ja, dat kan misschien over C1 heen. Dus eigenlijk ons punt is, als wit hier aan zet is, dan moet hij één van die pionnen los gaan laten. En dan winnen we. En Oh ja, ik zie wel. Kan je koning C2, koning D1, koning E1, koning E2? ja, dat dacht ik inderdaad ook meteen. Koning C2. Loper F4. Want de D-pion staat niet aangevallen. Koning D1. Maar, wacht even. Wit kan ook afwachten met zijn loper op E3 zetten. Ja, dat klopt. Dat staat helemaal nergens op. Nee, dit even voor de duidelijkheid. Onze fantastische driehoek heeft niet zoveel zin als wit even goed meedoet. En we komen vervolgens weer in dezelfde stelling terecht. Dus dat is niet het winstplan. Oh, wat is de wel het engine winstplan? geeft wel een winstplan. Als je koning op C2 staat, spelen we koning B3. We gaan gewoon die pion ophalen. Ah, natuurlijk. Ja. Koning B3. De loper... En natuurlijk ook even voor duidelijk, als wit wel een soort counterplay probeert te beginnen, die mogen we niet met de pion slaan. ja. Dan hebben we de storenmaal. En als de koning weggaat, hebben we weer schaak. Waarna dit in principe technisch gewonnen is. Omdat we simpel gewonnen vanwege de pion die geslagen gaat worden. Dus wit kan echt niks doen. Lijkt het. Koning B3. Ik zie het eigenlijk niet meer voor... Ja, hij zal iets van loper C7 verdediging moeten doen. Meteen. Misschien wel meteen. Oh nee, dan komt hij zo meteen weer in zet. Nu speel ik koning C4. Ja, nee, klopt. Ja, je verliest altijd een pion. Ja. Even voor het duidelijk, koning C4. Nu hebben we hem wel te pakken. Dat wit niet meer beide kan verdedigen. Dus het lijkt toch verloren eigenlijk. Laat even terugstaan. Dit is nog steeds de stelling waar ze aan het spelen zijn. Ik zal even kijken. Ja, toren B5 en Masha is nog steeds aan het nadenken. Want die ziet waarschijnlijk de bui al hangen. Ja, jammer voor Masha. En jammer voor Ali, die thuis waarschijnlijk weer huilend achter zijn computer zit. Ali, de broer van Masha. Ja. Die was gisteren echt heel blij dat Masha helemaal terugkwam in het toernooi. Echt 4 keer op rij gewonnen. Misschien wel 4 keer. En nu Arme Ali. helaas. Arme Ali. Maar goed, laten we toch even kijken. Misschien heeft ze wel remise kansen. Missen we niet iets? Ja, ik zou net de engine ergens gewoon koning A7 spelen. Gewoon die pion weggeven. Maar daar geloof ik echt niet in. Gaf hij is. Nou ja, laten we maar toegeven dat ook computers tegenwoordig wel eens... Retard zijn. Ik wou juist zeggen dat naast dat ze niet zo menselijke zetten voorstellen en vaak niet zulke goede dingen, toch ook wel eens met slimme dingen komen. Ja, nee, dat is waar. Eigenlijk toch wel meer een deel. Maar goed. Wat zei die? Ja, ik zal even kijken wat het was. We waren aan het wandelen naar C7. Of C2. Mhm.
Dus doe dat maar weer. Koning D5. Oké, loper G5. Dan hebben we het over deze stelling, neem ik Ja. aan. En nu zegt hij helemaal is. Want... Ja, Want hier koning geeft hij koning A7. A7. Ah, ik snap hem. Oké. Het punt van koning A7. Dus we hebben natuurlijk nog die D-pion. En als we nu slaan, hebben we dus met de koning eigenlijk een soort dubbele aanval. Die kunnen we elkaar niet dekken. Ja. Dus we gaan weg met onze toren. En vervolgens loopt dus deze pion door. En dat moet genoeg zijn. Sterker nog, Het hier wint wint wit. Dus zwart kon hier alleen maar remise houden door gewoon niet die pion te slaan en de koning afgesneden te houden. Ja, dus we kunnen eigenlijk een soort van regel instellen dat onze koning niet langs deze lijn mag. Ja. Oké. Maar als dat niet kan, dan neem ik aan dat de stelling wel remise is. Want hoe gaan we hier Ja, winnen? ik denk ook nog dat het remise is. Ja, misschien is het toch gewoon remise. Ondertussen ga ik even wat uitslagen oplezen. Anne Haast heeft gewonnen van Nico Swiers. Oké, dus toch aan het einde heeft Nico het niet vol kunnen houden. Gisteren Nee. ook verloren van, Ja. Ja, tegen wie speelde hij ook alweer? van Lars Otis. Dat zou best kunnen, ja. En Armen die heeft verloren tegen Nicky Law. Nicky die blijft punten pakken. Volgens Ja. mij staat hij ook niet heel veel achter op de rest. Nee, Nicky blijft altijd een gevaarlijke underdog. Dat, Ja. En Amir Zeker. Nicolai verliest van Arthur Pijpers. Wat op zich wel... Oké, een normale uitslag uitslag die is. misschien enigszins voor de hand. Ja. En in de B wint Julian van Overdam, de partij die we nog hebben gezien. Dat hadden we al Paard ongeveer... half 7 ja, truc. dat hebben we in de eerste sessie min of meer Ja. geconcludeerd dat het gewonnen was. En Steven Beukema, die heeft gewonnen van Jan van Overdam. Oké, daar kunnen we misschien zo meteen nog even naartoe. Maar ik denk dat we even naar de... Dus we zijn erover eens dat deze stelling remise is. Ja, maar ik weet niet of Masha koning A7 gaat vinden, want dat is echt... dat is een Ja, als je pittige eenmaal in die zet. stelling zit, dan is er niet veel meer te doen. Ja, dat is Er wel is weer waar. maar er is geen ander plan of wat dan ook. Wacht even, want we kunnen natuurlijk ook via B3 naar onze... Sorry, ik ben weer de verkeerde variant aan het... via B3 naar A5 lopen. Hier. Ja. Dus loper F. Loper E3. Maar nu doe ik koning B4. Nee, deze stelling moet gewonnen zijn, lijkt me. Een toren tegen een loper is bijna altijd in dit soort stellingen fataal. Hicham. Ja, dat lijkt me ook. Maar ja, ik weet niet. Ik... Het is remise geworden. Uitslag is ook gewoon al bekend. Oh, het is remise. Oké. Nee, ik denk dat deze stelling gewonnen was. Oké, Nou, laten we even snel kijken. Is er remise aangeboden en dat heeft ze aangenomen? Daar zat ze over na te denken of zoiets. Dat is wel raar. Dat is toch jammer een beetje van Tycho's kant. Want het leek gewonnen. Ja, Ja, loper toren F4. B5 is er... oh nee, dan loper toren B5, Loper F4 en er is remise aangenomen. Even kijken hoe dat staat hoor. Je hebt niet toevallig de spelers. Zou leuk Ja, zijn. kun je... We gaan op zoek Oké, naar de we gaan op spelers. zoek naar de spelers. want we zijn Komen we zo wel terug echt, hier. Even naar een andere partij. We gaan even naar een andere ja, we partij, gaan ja. ondertussen even naar een Hicham, andere. weet jij iets? Ja, we kunnen wel even kijken. Ik keek net bij Jorik en Lars. Die hebben ongeveer nog dezelfde stelling. Maar we kunnen even kijken naar het toer-eindspel van Evi. Of die al wat zijn opgeschoten. Ja, zeker. Evi, natuurlijk weer Nee, zo'n kun jij belangrijke die erbij partij. Tegen Venster ja. 2. Of, nee, is, Venster 2. Even de goede erbij pakken. Evi met wit was het tegen Lisa Hortensius. Lisa had een mooie partij gespeeld en uiteindelijk kwam zijn pion voor te staan. Wat ze nu in een toren-eindspel probeert te verwerken naar winst eigenlijk. Hier zien we de partij. Oké. We gaan meteen naar het toren-eindspel. Wat hier dus Lisa een beetje een aparte keuze maakte. Want ze had ook B5 kunnen spelen, dachten wij. Maar goed. Ja. Ook dit toren-eindspel bood haar goede winstkansen. Koning D5, dat had ik volgens mij al gezegd. De koning moet dus
in principe de kant van de pionnen op uiteindelijk. H4, oké. Ja. Of Wit zou het liefst de H en de G-pionnen willen ruilen, want dan... dan is heb het je een soepele 2-1 remise Ja. in principe. Precies. Maar met die pionnen erop is het lastig op zich. Alleen hier kiest Lisa er dus voor om eigenlijk die verdediging van de zevende rij op te geven en over te gaan naar een nieuwe manier. Dit is natuurlijk een actievere manier, een bepaalde manier, omdat het belangrijkste steunpunt staat gedekt en die van wit staat juist aangevallen. Dus dat is denk ik goed gedaan. Ja. Koning E2. En hier is de vraag, hoe gaan we het winnen? Nou, ik zou gewoon met mijn koning hier naar B2 lopen en dan het punt claimen. Nou, maar onze derde rij is afgesneden. Aha. Dan zou ik gewoon B3 erbij gooien. Ik zat te denken zelf aan een plan als koning C5, Ja. koning B5, koning A4, B3. Ja, precies. Er wordt waarschijnlijk geslagen en als het even kan, onze toren er zo bij halen. Maar werkt het misschien ook nog echt? de toren erbij halen. Ik zat ook te denken, misschien is koning D4 een zet. Met als idee misschien schaak, C3 en toren E3. Ook een idee. Ja. Stel je voor, wit speelt koning, nou ja, zeg maar koning D1. C3 was mijn idee. Natuurlijk is de koning hier wel heel actief, wat op zich mooi is. Lijkt wel alsof wit bijna een zetwang zit. Want stel je voor, ze speelt toren D3, dan ga ik dus wel gewoon met B3 mijn laatste vrijpion maken. En ondertussen moet dit verdedigd worden, dus dat gaat zeker winnen. Ja. En speelt wit koning C1 bijvoorbeeld, dan heb ik dus toren E4, dreigmat. Koning D1 of koning B1 misschien. En nu toren E3 dacht ik. Ja, dit lijkt wel gewoon op meerdere manieren uit. Het is ook Ja. gewoon, het is gewoon uit. En na schaak waarschijnlijk koning C5. Maar nu heb je misschien G4. Maar G4 heb ik een standaard truc, dacht ik. Hier. En nu toren C1. Koning B3. Koning B3 Oh, ja, is oké, dus ja, de standaard ja. truc. Dat is de standaard truc. Oké. Ja, dan is het uit. Dus dit lijkt me ook een makkelijke manier om dit te winnen. Dan is eigenlijk Lisa's keuze geweest om voor dit eindspel te kiezen helemaal niet verkeerd gegaan. En ik denk dat het ook correct was. Ja. Dus onze kritiek daarop was misschien niet correct. En dit lijkt gewoon eigenlijk wel een hele mooie partij. Gewoon een partij uit één pak van... Heb je hem Masha halen? Oké. Ah. Het lijkt een partij uit één pak van die hortensies. We zijn even bezig, zoals ik al zei, met kijken of we Tigo en Masha van de C-groep kunnen halen. Ja, we kunnen nog heel eventjes kijken naar de stelling bij... Ze komen eraan. Oh. Daar zijn Tigo en Masha. Ik heb een stelling bij. Ja. En dan gaan we even kijken naar Met een eindspel, het eindspel en waarom het remise gegeven is. Dus dan hebben we het over dit eindspel. Masha, Ik zie Masha kom erbij. en Tigo. Goed. Ja. Gaan we 4 stoelen? Of, Oké, nou, voordat we even de partij door gaan spreken, hoe zijn we erover allebei? Met remise? Tevreden, niet tevreden? Tigo volgens mij niet helemaal niet blij. helemaal mee. Gisteren wel een hele goede partij tegen Lars gespeeld, geloof ik. Of Ja, was het gisteren? Ja. Eergisteren. En gisteren heb je Slecht gespeeld. slecht gespeeld? Ja. Wat was dat uiteindelijk het resultaat ook weer? Remise. Remise. Dus nu 2 halfjes achter elkaar. Masha toch nog uiteindelijk gekiept, Ja. zou ik maar zeggen. Inderdaad. Maar op het eind, ik weet niet, misschien kom ik nog winnen, maar ik denk het niet. We dachten van niet, volgens mij. Nou, we gaan even naar de partij kijken. Hier
gingen we vrij snel doorheen. Het leek alsof wit hier een hele goede remise-kans had. Maar we dachten eerlijk gezegd niet dat het echt meer Volgens mij was. moest die koning F5. Koning F5. Misschien, ik weet niet. Met als idee... Wacht, nou, als ik sla dan Maar komt volgens mij is wit D4. sneller. Koning B6 waarschijnlijk. Ja. Dit was dus een fout geweest. Vanwege weer deze zet. Net als in de partij. Dit lijkt wel heel snel te gaan voor wit niet. Mhm. En de pion. Maar koning D7 is op zich de logische zet. En hier dacht ik eigenlijk van... kijk, koning B6 is vrij ambitieus. Loper E3 dacht dat het wel remise was. Ik weet niet of jij hier nog een winstplan had. Maar ik zag eerlijk gezegd niet wat als loper F4, loper E3 en als ik helemaal niks doe met wit eigenlijk. Ja, ik wou het hier. Ik had wel een beetje door dat ik het niet slim had gespeeld. Mhm. En ja, ik dacht ik moet het gewoon remise houden hier. Ja, dus je was ook wel min of meer met het idee aan het spelen dat het een remise zou worden. Ja. Alleen toen naar koning B6 vond je die zet D4 die natuurlijk heel belangrijk is Ja. en sterk. Want anders dan verliezen we onze A-pion en hebben we wel een probleem met zwart. Maar hier dachten we eigenlijk dat het wel een enorme winstkans opeens weer was voor zwart. Omdat die koning is dus afgesneden en wit lijkt wel gewoon geen zet meer te hebben. Oh, ik had eigenlijk geen plan met zwart. Geen plan. Nee. Oké, want eerst moet de pion even verdedigd worden. Ja. Dus loper E3, toren B5 leek ons ook een goede zet. Loper F4. En hier is zet herhaald of zoiets? Ja. Oké. Nou ja, ik dacht persoonlijk dus wat nou als loper F4, koning E6. Doe koning A7, koning B6. Meteen. Ja, Maar misschien lopen. Ja. pakken. Maar hier heb ik nog toren D5 waarschijnlijk niet. Ja. Dus met de loper op E3 wil je dit het liefst doen waarschijnlijk. Ja. Maar je moet wel even een zet eerst spelen. Dus je zit hier in een soort tempo-dwang zouden we kunnen zeggen. Mhm. Misschien loper G1 in dat geval. Ik weet niet, dan hebben we in elk geval D4 gedekt. Dus, maar nu waarschijnlijk koning D6. Ja. Dus koning A7 is geen optie. Laten we zeggen, je gaat terug. Koning D5. Ik weet niet, had je hier nog over nagedacht, Tycho? Nee. Goed, ik dacht eigenlijk... Wit doet niks, in principe. Ja, ik denk ook. En nu naar koning C4 neem ik aan dat je wel koning A7 gaat doen. Mhm. Denk ik wel. En jezus, goed, we moeten waarschijnlijk op A5 slaan. Koning B6. En dit had je ingeschat als remise. Ja, ik dacht, ja, maar ik kon niks anders, weet je. Ik moest wel. Mhm. Toren F5. Toren F5 slaan. En Gaat toren de F3. D-pion wel? Ik weet Ja, niet. wat was mijn D-pion doorloop? Toren F6 ga ik nog hier doen. Oh, oké, schaak. Dit is inderdaad slim, Hicham. Koning moet naar de achterste rij, dus D7 of zoiets. We kunnen zelfs En even koning D5. koning D5 doen. Het lijkt toch gewonnen eigenlijk. Want op de volgende zet wordt de loper overbelast. Want hij kan niet zowel die en die blijven dekken. Ja. Ja. Ja, dus we dachten eigenlijk misschien had zwart door kunnen spelen. Oh, daar heb ik helemaal niet eens over nagedacht. Nee, ik ook niet. Nee, jullie hadden allebei... Oké, dan is het waarschijnlijk... Dat vind ik het ook wel een eerlijk resultaat uiteindelijk. Sowieso lag de partij wel een tijdje dicht bij remise, maar goed. Een beetje jammer dan voor jou, Tycho, dat je dit gemist hebt. Maar aan de andere kant denk ik dat Masha ook wel ergens remise verdiende. Ben je het wel mee eens, denk ik. Oké, nee, dan is dat duidelijk. Het was natuurlijk niet makkelijk te zien, want het kwam allemaal net op tempo's aan. En goed, ik moet eerlijk zeggen dat ik het ook niet meteen zag. Dat plan dat dus de koning ook van achteren die pion vanaf hier eigenlijk gaat aanvallen. En goed, de winst was niet makkelijk te vinden. Ik denk Kunnen jullie me misschien even naast de partij even op de hoogte brengen van hoe staat het er nu voor in jullie groep? Morgen is natuurlijk de laatste ronde. Tycho, jij staat denk ik bovenaan.
Ja, met nog 2 andere spelers. Met nog 2 anderen en dat zijn Volgens mij Thomas Beerts en Stijn Giebe. Thomas Beerts en Stijn Giebe. En hebben jullie onderlinge duels al gehad? Nou, ik nog niet tegen Thomas. Dus Thomas en jij zullen waarschijnlijk tegen elkaar spelen. Ja. Marcia, heb je een half puntje minder of hoe zit het met jou? Ja, ik sta gelijk met Lars volgens mij. Ik weet niet precies tegen wie ik moet. Mhm. Ik weet niet wie er nog meer 5,5 hebben. Misschien moet je tegen Stijn. Oké, dus Ja, waarschijnlijk die tegen 6. een van de anderen. Dus het ligt nog vrij open. Het is niet duidelijk wie er gaat winnen. En morgen is nog een hele belangrijke dag in jullie groep. Ja. Dus, nou ja, ik denk dat daarmee wel genoeg is gezegd. Bedankt dat jullie even wouden meehelpen met de analyse. Graag En, gedaan. ik vind trouwens toch dat we nog even moeten zeggen dat het wel stoer is dat Marcia als enige meisje meedoet met de C-jeugd. Of Nee, Robin Engelbert. Robin Engelberts ook, maar je doet wel een tikje beter, laat ik het zo zeggen. Ja. En gewoon in de top meedraait. Dus ja, doe gewoon je best morgen. En ik hoop dat de beste gewoon Nederlands kampioen gaat worden. Tigo, ik denk dat jij een goede kans hebt. Dus Ja. laat je kop niet zakken. En gaan morgen. Ja. Dank jullie wel. Graag gedaan. En wij gaan er ook gelijk uit. Voor vandaag. Hop, daar ben ik weer. Oh, ik zal even een beetje teruggaan. Oké. We kunnen nog heel even kijken of Lars en Jorik nog bezig zijn. Want dat is nog een belangrijke wedstrijd om te zien wie er straks naast Milan en Hugo 6 punten hebben. Het lijkt wel alsof Lars gewoon die stelling op winst aan het spelen was. We kunnen even snel erin zetten. Oh, dit wordt nog best interessant. Jorik heeft net D6 gespeeld. Geeft hij nou een pion weg? Waarschijnlijk wel. Ik denk dat Jorik Dit is wel vreemd. een beetje... Hè? Waarom zou hij dat nou doen? We moeten even de partij erin zetten, Hicham. Voordat we... Ik ga hem voor je pakken, jongeman. Ondertussen mag jij vertellen over de koetjes en kalfjes. Koetjes en kalfjes, ja. Bloemetjes en Maar ik kan wel beetjes. vertellen dat mijn chocomel erg viel. Dus Ja? het was wel de pauze waard. Ik denk dat ik zeker ook wel inspiratie weer heb gekregen daardoor. En ja, ik heb wel zin in morgen. Ja, morgen laatste dag. Volgens mij Wordt elke spannend. groep is gewoon nog spannend. Ik heb ook zin vooral in de barrages. De barrages worden natuurlijk... Dat wordt Dat echt... wordt kicken, ja. ja. vorig jaar ook barrages gehad in de A-groep toen. Maar dat is natuurlijk alleen Daar, voor de daar spelers... viel jij net buiten. Daar viel ik net buiten, laten we daar niet over hebben. Maar dat is natuurlijk voor de spelers die zelf barrage gaan spelen minder leuk. Maar voor de aanschouwers is het wel altijd een... toeschouwers, sorry. Voor de toeschouwers is het altijd wel spannend. Omdat het gaat natuurlijk snel. Het komt echt op zenuwen aan op dat moment. En ja, snel schaken is gewoon nog een tikje leuker dan de lange partij eigenlijk om te volgen. Goed, we hadden dus deze stelling. We zeiden van dit is remise. Ik zei zet mijn koning op G2. Ik haal mijn dame op deze diagonaal. Oh, sorry, niet diagonaal. Deze diagonaal. En er kan me niks gebeuren. Jorik koos een iets ander plan. In principe... Wat zou D6 doen? Ik snap het denk ik al. Heeft hij gewoon toren D3 gemist? Nee, toren C2 is hier de dreiging. Aha. Toren C2 en dan de F-pion. Dus daarom wou ik ook mijn koning eigenlijk op G2 hebben om dat nog een keer extra te dekken. Maar, oké. Er moet nog gewoon een remise in zitten lijkt me, dus dat zal waarschijnlijk schaken zijn. Koning H6. Het is duidelijk dat we hebben iets fout gedaan hier met wit. Dus er moet een concrete manier zijn om nog remise te houden. Ja, er is eigenlijk En maar één zet. volgens mij deze zet inderdaad, ja. Ja. En nu zien we dus dat, ondanks dat we het een beetje verprutst hebben, een klein beetje met wit, is het gewoon nog een mise omdat deze F-pion ook hangt. En zwart heeft niet echt een betere manier om die te dekken dan terug te gaan. Maar het gekke is dus dat Jorik, die heeft het niet gezien en die heeft D6 gespeeld, wat gewoon een pion weg lijkt te Het geven. lijkt alsof Jorik echt gewoon nog gaat verliezen. Ik denk dat het nu tegen verloren aan zit. Ja. Jeetje. We gaan dus een stelling krijgen waarin we eigenlijk dezelfde situatie hebben zonder deze pion. Ik weet niet
uit mijn hoofd of dat gewonnen is. Maar gezien ook een beetje... Laten we een beetje in de spelers hun gedachten gaan kijken. Hoe staat het er nu voor? Jorik heeft de hele partij beter gestaan. Vervolgens is hij daar het remise-eindspel toe gegaan. Al een kleine... Maar dit is toch raar. Want als je je koning zo op H2... Hij had eerst een loop op F3, hè? Ja, maar zeker. Ik denk als je ook dat... koning op G2... Dan verwacht je toch dat als je het zo neerzet... En de koning op H2... Dat F2 een probleem wordt. Ja, natuurlijk. Maar dat is natuurlijk al gebeurd. Het gaat er meer om wat gaat er nu nog komen. Ja, Jorik heeft waarschijnlijk gedacht... Alles is gemiezen. En toen kwam hij in deze situatie... En vond hij niet meer de laatste kans eigenlijk. Met dame B7 en dame B2 terug. En nu... hij staat er natuurlijk ook psychologisch niet zo goed voor. Want hij heeft al een paar klappen gekregen deze partij. Qua betere stelling, gelijke stelling. Remise eigenlijk. En nu weer een pion weggegeven. Dus hij krijgt het wel zwaar nog. Ja, ik denk eigenlijk dat hij hem gaat verliezen. Dat gevoel heb ik ook, ja. Ik heb nog even wat uitslagen voordat we eruit gaan. Ja. Bij de B-meisjes is iets heel interessants gebeurd. Sofia Toma heeft namelijk remise gespeeld tegen Celine Nicolai. En dat betekent dat bij winst Diana een halfje inhaalt. En dat is ook gebeurd, want Diana heeft gewonnen van Emma de Vries. En Diana staat nu een halfje achter op Sofia. Dus morgen wordt echt heel spannend. Zelfs bij de B-meisjes, waar dus eerst Sofia met gewoon een punt vol een tijdje voor stond, geloof ik. Ja. Is het nu weer spannend geworden, want zowel Diana als Sofia kunnen gewoon nog winnen. Sofia heeft natuurlijk nog steeds de beste kaarten, maar ook daar blijft het toch wel spannend eigenlijk. Ja. Dus morgen wordt zo leuk. Morgen wordt fantastisch. Ik denk dat we daarmee ook een goede afsluiter hebben. Dus morgen kijken. Ik hoop dat je het leuk vond vandaag. 9:45 voorbeschouwing. Ja, we beginnen morgen om 10:00. Ik kan niet beloven dat ik er dan bij ben, want om 11:00 ben ik er zeker. Ik ga nog mijn best doen morgen. Oké. En waarschijnlijk ik denk Hicham er ook weer bij. Ik denk het wel, ja. Dus tot morgen en... Bedankt allemaal voor het kijken. Ja. En morgen komen we met nog mooiere partijen. Zeker. Tot ziens. En barrages. Barrages.